Kijk, met Bolderman. 4 of 5 dagen naar de gouden stad Praag vanaf €99. Bolderman voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dorpsplein van Friesland, dames en heren. Noorderwien Live nemen we het echt wel. En vanaf dit plak in ieder geval de allerbeste wensing voor 2020. En wat Noorderwien nog belangrijk, dat wonen we maar gewoon dwaas hebben in 2019 en die lichtelijk chaotisch, lekker rommelig en mij een heel soort in ieder geval gepassioneerde muzikanten en mensen die mijn muziek geleerd binnen uitnodigen en dan de studio gewoon om te zetten in een kolkend feest en soms in een hele rustige mikje, dat zou ik zo maar kennen. En we gaan natuurlijk al altijd dus verste mensen hier, bijvoorbeeld Regina, die altijd de vlog maakt en Volker Wesseling die ze nou dan opdoekt. Joert, hast een bij mij, Volkert? Ja, ik hel je bij mij. Ja, hoe dat nog weer mogelijk? Hoe hast dat voor elkaar gekregen? Ja, jongen, ik kan soms het gaan. Nee, het mooie is, dit is alweer jeugd uit Nijmegen. En het zijn alweer jonge actrices. En daar zitten de jonge acteurs. Kijk. En die mooie Nijmegen een stuk spelen bij de toneelvereniging van Nijmegen. Nou, en ik mag dat al een beetje regisseren. Dus, ik heb ze het hier even regisseerd. We komen al hier nog met hun te spreken. Even hoe wie die Noordenij, Christ? Rustig gewoon of juist volle bak? Nou, lekker rustig gewoon. En ja, nee, dat weer vooral koud en mistig. Ja. Dus dan krijg Is er nog uit Westen? Nou ja, ik ben er wel uit geweest. Maar er wie een vuurtonsie, dat wie mijn maat, de hele jongen. Daar kwam het op del. En de Berenburgflessen. Nee, bier. Bier. Ja, maar dat waren op een gegeven moment, dat wie ik vies te koud om bier te drinken. Dus ik wie in januari gewoon helemaal nuchter. Ja. Hoe zie je het bij die dan? Ik vrij nuchter. Ja, u zou het weer heel aangenaam saai. Nou, dat is echt mooi. Gewoon op de bank met vrouwenlief. En, Gewoon heel rustig. ja, chill. Ja. Dus dan ben je heel rustig. Oh ja, ik zal eens rustig Ja, doen. ja, doe eens even rustig, jongen. Leuk, dat is best. En we praten verder hoe het komende hier. Natuurlijk, mij de meesten die is mijn naam, hast hoe het stik. En kom ik goed. Leuk dat je erbij bent. Ik zeker deze aflevering weer. Ja, machtig mooi. Mooi, man. De eerste van dit hier. Goed zo. Wat neer. Regina, hoe is het bij? Hey Willem. Hoi. Ja, hartstikke goed. Ja? Nou, dan komt de vraag hoe wie die nou te Nou, zoiets. Nou, ik hier een heel onverwacht soort te Ik hier helemaal niks gepland. Ik weer alleen en ik is op stap. Ja, en dan komt het van allerlei meeskens in die is misschien jaren net zien had. En dan wordt het let. Heel leuk. Nou, ik kwam in een man die thuis. Uiteindelijk wordt het weer betiet. Net zo rustig. Nee, ik ga hem de bloemkes buiten zet. Daar komt het op deel. Drachten, ja. Ja. Moeilijk verhaal toch even, hè? Ja, dan was het even naar de stil. Nou ja, dit is een muziekprogramma, maar er is wel wat gebeurd, hè? Ja, dat wie natuurlijk 22 december, dat er in een rozie jongens van 14, 15, 16. Ja, wat master van zee het weer. Ja, nee, Het is weer gewoon zinloos geweld, maar we hadden daarna een stille tocht gewoon. En Indrukwekkend. dat wie het ook. Ja, ik had er zelfs nog een stik oeskreun op mijn Facebookpagina. Ik hele protte reacties op kregen. Want in zo'n situatie, ik weet natuurlijk wat het is om een band te verliezen. Er zijn geen winnaars, er zijn alleen maar verliezers. Ja, ik ben niet eens. Maar ik hoop dan wel, als er iets gebeurt, dat een samenleving dat oppakt en dat het dealen ierpent. Ik had het idee dat er wel gebeurt op dit stuit in Drachten, of net? Ja, dat wie mij de stille tocht wel te merken, maar hoe gaat het dan verder? Hè? Want het kan best wezen, als we 2 maanden verder binnen, ja, dan gaat de gemeenschap weer gewoon terug. De wereld draait door. Maar de ouders, ja, die ben er al lang net. En misschien wel nooit. Dus, maar goed, ik hoop je dat wij in de gemeente, en als ik daar een deal van uitmaken kan, dan stel ik me daarvoor beschikbaar voor iepen te delen, iepen peteer, hoe dit soort situaties. Want
het is ook zo belangrijk dat wij iepen met elkaar delen. Juist wanneer er verdriet is. Nou, maar muziek, die hield een hele protte. En er wie ik bij de stille tocht echt muziek bij. En toen ik bij Pietje Bel aankwam en er wie natuurlijk duizenden mensen. En dan die muziek erbij. Dan wordt de ontroering groot. En dan is het moment dat je echt stilstaat van... We met mijn wander het iepen horen. Dank u wel. Mooi weer, zo'n begin van Noorderwien. En we moeten het leven ook vieren en dat doen we hoe het weer verder. Maar daar jet ik dit bij, dames en heren. Het gebeurt in onze provincie. Dus we moeten het ook net onbesproken liggen. Mooi is erbij. Doe eens weer met de vlag aan de slag. Zet ik misschien nog een gedicht straks van Regina. En dan gaan we naar Dolore. De eerste muzikale bijdrage van dit hier. Welkom. Dankjewel. Jullie zijn eens een keer eerder geweest. Toen lag ik ziek en zwak, misselijk op bed. Maar ik ben blij dat ik er vandaag absoluut bij ben. Jij heet Lisa, maar hoe heet de rest van de band? Achter je staat Giel, schilder, gitaar. Daan, Noordhoek en Richter Westerman. Mooi kerst gehad, leuk oud en nieuw. Ja, zeker. Ook chill. Ook chill, ja, eigenlijk wel. Ja, Was het een mooi muzikaaljaar? ja wordt heel tof. Kleine prijs van Friesland gewonnen. Ja. Komt misschien ook wel een single aan binnenkort. Ja. Dus genoeg plannen, begrijp ik. Ja. Ja. Mooi dat we er binnen. We praten straks nog wel even. Ik wil jullie vragen om het eerste nummer te gaan doen. Gaan we doen. Hoe heet die? Zweven. Mooi dat jullie er zijn. Welkom in Noorderwien. Dames en heren, Dolore! De zon maakt je haar goud. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. Het is alweer veel te laat. Geen mensen meer op straat en wij blijven kleven. Blijf
Wauw, mooi begin. Mooi begin van deze eerste Noorderwind Live alweer van 2020. Was een grote verrassing dat jullie de kleine prijs wonnen. Ja, we hadden het echt niet verwacht. Jullie stonden echt even van, wow, wat gebeurt hier allemaal? Ja, het was echt even een feestje. Ja. Hoe lang zijn jullie bezig nu? Hoe lang? Ik denk 2,5 jaar, 3 jaar. Elkaar ook getroffen als muzikanten of kennen jullie elkaar al op een andere manier? Allemaal via onze school toen der tijd. Toen de tijd. Ja, voor mij dan en Giel. Academie, hè? Ja, Academie voor Popcultuur, ja. Zijn jullie inmiddels allemaal afgestudeerd? Hoe zit het eigenlijk? Ik en Giel wel. Ja. Ja. En nu professioneel door? Wat zijn de ambities? Ja, dat is wel de ambitie. Lekker toeren, Oké. dat lijkt me heel vet. En ook met deze band? Of hebben jullie allemaal nog side projects en dat soort dingen? Of hebben jullie toch al gezegd, dit wordt het momenteel? Voor mij wel, maar Ja, muzikant, hè? voor mezelf, ja. Altijd al gedacht van, hey, ik wil een Nederlandstalige band beginnen? Of is dat puur toevallig ontstaan? Dat is toevallig ontstaan. Ik zong altijd Engels. Alleen toen dacht ik, ik ga even wat anders doen. En dat beviel zo goed dat ik wil niet meer terug. Schrijf je zelf de tekst of doe je dat met z'n allen? Ik schrijf de teksten, ja. Wil dat een beetje of moet je daar de momenten voor hebben? Verschilt per periode, dag, tijd. Inspiratie. Hè? Ja. Begint het met de tekst of begint het ook met de muziek? Dat verschilt ook bij mij. Soms heb ik een tekst, soms begin ik met spelen, soms tegelijk. Het is geen pijl op te trekken. Dat moet ook niet. Het creatief proces. Moet je ook niet mee bemoeien. Welk nummer gaan jullie doen? Wij gaan nu Graag of Traag doen. Ben ik helemaal voor. Delore. Graag of traag, ik spring hoog, jij springt laag, nu of straks. Ik zie kansen, jij gevaar, maar wat je ook bedoelt, kom op voordat het wegspoelt. Neem eens een break, een zucht mee met de wind. Wie weet wat je voor schat vindt. Hoe wil je meekomen als je niet duikt? De golven zijn er al en ik sta aan wal. Dit is alles. Dit is alles. Dit is alles. Alles of niets. Ik bedank. Je bent heel anders dan ik dacht en je slaat de plank. Nog meer dan volledig missen wat je ook bedoelt. Het is maar beter dat het wegspoelt. Neem eens een break zodat je helder ziet. Je denkt toch niet dat je echt goed zit. Hoe wil je meekomen als je niet duikt? De golven zijn er al en ik sta aan wal. Dit is alles. Dit is alles. Dit is alles. Alles of niets.
Prachtig mooie versjes. Beetje dromerig zelfs, Nederlandstalig. De Lore. Waar komt die naam vandaan eigenlijk? Uit een Zweeds woordenboek. Oké. Ja. Ja, joh, nou, dat is heel normaal. Op zondagmiddag zit je weer eens even Zweeds te leren. En dan... Ja, zo ging het echt. Echt zie je? Ja, echt. Hoe kom je bij het Zweeds? Ja, ik kan niks aan doen. Het is, Nee, dat mag. ja, mijn vader die kwam er wel eens en ik vond het super mooie taal. Dus Oké. ja. En kun je het ook echt? Of is het meer... nou, ik vind het leuk om Zweedse thrillers te kijken en dat soort dingen. Nee, ik kan wel. Ik ben er gek op trouwens hoor. Ik vind het geweldig. Ja, ik vind die thrillers Heel altijd... goed. Ja, nee, ik kan een paar zinnen, maar mijn vader spreekt het echt vloeiend. Ja. Dus ja. Maar die heeft Zweeds geleerd of is hij Zweeds van origine? Nee, die is al heel vaak geweest met zijn ouders. Dus Oké. dat. Oh, wat grappig. Ja. Dus in de toekomst, jij in ieder geval de eerste tour buitenland wordt Zweden zeker? Of niet? Ja, het zou heel vet zijn. Hey, even over het schrijven van je. Want de nummers ontstaan met de hele band? Of ga je daar ook eerst alleen voor zitten? Vaak begin ik alleen. Ja, het Dolores staat toch wel een beetje symbool voor mij en mijn gevoelens en mijn verlangens en wat ik heb meegemaakt. En als band maken wij daar een geheel van. Wel heel dichtbij je dus. Ja. Heel kwetsbaar misschien wel. Ja, ook persoonlijk. Ja. Is dat moeilijk? In het schrijfproces kun je je afsluiten natuurlijk. Maar daarna moet je met je hele verhaal naar de band. En uiteindelijk sta je op dit soort podia. Hè? Ja, ik vond het op het begin heel moeilijk. Maar ik ben het inmiddels zo gewend dat ik stel me helemaal open. En ja, ze doen altijd heel lief. Maar het is wel een dingetje. Je moet wel over een soort drempel heen, lijkt mij. Ja, het is wel even wennen. Ja, vooral Engelstalig voelde meer afstandelijk. Omdat het natuurlijk niet je eigen taal is. Toen ik echt overging op Nederlands was het wel even pittig. Maar nu gaat het heel goed. Ja, komt er dichtbij inderdaad. Ja. Wat wel heel grappig is, voor mensen die de radio voor hadden, er zit een gitarist, er zit een toetsenist, er is een drummer. Jij bent gecombineerd, je bent multifunctioneel. Speel jij ook bas dus? Mijn linkerhand is bassist, ja. Okay. Ja. Wat knap dat je dat kunt. Ja. Ik kan maar één ding tegelijk. Maar, Nou, het gaat ook soms met moeite inderdaad. Nee, ja, klopt. Ja. Geweldige korg trouwens. Mooi apparaat is dat, hè? Ja, nee, hij is helaas niet van mij. Hij is van de drummer. Oh, zie je? Ja. Maar het was mooi geweest als hij van Je mij hebt hem te leen? Ik heb hem te lenen en dan met elk op. Nooit erover beginnen en op een gegeven moment vergeet hij vast niet. Dat is waar ik op hoop, inderdaad. Ja. Wel een prachtig ding, maar is dit voor de liefhebber echt... Nou, het is wel... je kan er wel korg is echt een begrip, hè? Dit is wel een klassieke, ja. Deze. Dus origineel heette dit de MS-10 en dit is nu de MS-20. Ja. En vroeger was hij nog groter en je kan hier dus... Ja, dat kun je nu niet zien, maar normaal kan je dan allemaal kabeltjes in stoppen, inderdaad. Ja, geweldig. Man. Kan je allemaal sounds maken, ja. Hoe zit het met je basloopjes? Want heb je die dan ingeprogrammeerd of moet je die ook heel erg uitspelen? Meestal speel ik ze helemaal uit. Ja. En soms doe ik stiekem een knopje en dan gaat er een signaaltje naar de korg en dan speelt hij ze af. Nou ja, vooral je er wat toetsen bij doet. Dus, ja, daarom kan ik hier wat meer dingetjes doen. Dus dat is dan... Zo ga je bouwen. Leuk man. Ja. Ooit gezocht om nog een bassist of denk je hij doet het wel? Het is wel goed zo, hij kon het wel even combineren. Nee, het is goed zo. 2020, een single. Ja, spannend. Al in de studio geweest, dat soort dingen. En worden er meerdere singles of eerst maar eens deze? Eerst gaan we 1 single uitbrengen. Ja, en verder zeg ik nog niks. Oké. Oh, dat gewoon, ja. Maar ambitieus dus. Echt investeren. Doen jullie alles zelf in dat opzicht? Of hebben jullie management en platenmaatschappij en dat soort dingen? Of? Ja, we hebben een hele lieve manager. Theo van der Veer. Represent. Dat helpt wel, hè? Als je er iemand bij hebt die heel veel van die klussen van je overneemt. Ja, zeker. Ja, hij denkt heel goed mee en heel fijn. Ja. En de titel al bekend, single? Of is het echt helemaal nog alleen single? Meer mag je niet zeggen. Ja. Nee, komt straks wel. Kom je gewoon weer terug? Ja, precies. Ja. Doen we. Wat gaan jullie spelen? Hitte. Ik ben ervoor. Dolore, live in Noorderwien.
waar sta je dan? Je probeert nonchalant te doen, maar ik ben je voor. Daar gaan we dan. We weten allebei hoe dit schip strandt, maar zijn nog niet klaar en rennen er onderdoor. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Jij voelt het al, je wil er niet aan denken, maar ik heb je door. Doordat wat je zei vannacht, is dat echt hoe jij je voelt of hou je de schijn op, omdat dat lekker voelt. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Morgen komt de donder, dan weet jij het weer. Morgen is pas morgen, zoen me nog een keer. Morgen komt de donder, dan weet jij het weer. Morgen is pas morgen, zoen me nog een keer. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Prachtige versjes, mooie teksten, geweldig leuke band. Ze komen gewoon uit Friesland en ik hoop dat ze absoluut nog eens komen. Lisa Bloem, Giel Schilder, Richter Westerman en Daan Noordhoek. Wat mij betreft tot de volgende keer. Jullie maken echt heel leuke muziek hoor. Ja, gewoon. En gewoon mee doorgaan hoor. Top, dank. Dankjewel. Dolore, dames en heren. Applaus. Ja! Straks terug met Wat een Koor. Maar eerst het Nijs. Ieder mens is uniek. Daarom begon Paken Roelf in 1927 met AVEC-bedden op maat. Vandaag de dag wordt een AVEC-bed nog steeds met vakmanschap op maat gemaakt. Kijk voor jouw persoonlijke bokspring op avecbedden.nl. Snijn in Bureau de Vries. Daar word ik fleurig van. Dan kan ik de dingen weer aan. Muziek maakt je met ouderen en zieken. Dus eigenlijk gebruik ik ook de muziek als middel om gesprek te voeren, bijvoorbeeld contact te maken. Sander Mets had er zijn werk van maken. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ja, zodra er muziek klinkt, gebeurt er iets magisch, vind ik. Ontvang.
Nee, 18 is meer voor begrafenis. Hallo? Hi. Oké. Aas is terug met Noorderwien live. Onder oren met Simon Fuik en zijn Vreunskipstoer. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Simone Scheffer. Aas is nog een lied jaloeren te gaan. Onder oren met een optreden van Yildau Bakker. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Simone Scheffer. Nou, dat was het. Ja, ook de kleer. graden. Mooi bewolking, maar letter komt de zinnen erbij. Er is kans op een buiken en het is 8 graden. Er is dus van alles mogelijk morgen. Er ziet een matig vrij krachtige wind uit het westen-noordwesten. In het watergebied wiest het en kreft zon. Nachts klettert het op, dan is het droog en dan zo'n 4 of 5 graden. Snij, droogbaar en 8 graden. Keukenkopers, opgelet! Profiteer alleen nog tot en met zondag van hele keukens half geld bij Keukenconcurrent. Dat betekent gigantisch voordeel op al onze keukens. Modern, landelijk design, eiland, greeploos, hoek en rechte keukens. Echt alles voor de helft. Tja, dat is echt ongekend van Keukenconcurrent. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Het wordt winter. Vroeg donker, guur weer, kale bomen. Maar geen kale private lease modellen bij Peugeot. Want tijdens Peugeot Winter Drive hebben we een hele scherpe private lease deal. De Peugeot 108 Active, standaard voorzien van de meest gekozen opties, voor slechts €219 per maand. Dus ga voor een hele goede private lease deal naar de Peugeot dealer. En rijd deze winter nog in een nieuwe Peugeot. Nu bij Trekpleister. Extra veel korting op vitamine, mineralen en supplementen. Nu alles van Davitamon en Bional. 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist. Voor jou, ook online. Met uitzondering van geneesmiddelen. Jumbo start het jaar goed met extra voordeel. Met bijvoorbeeld aardappelen, een zak van 3 kilo, nu 1 + 1 gratis. En nu ook heel voordelig, Wapenaar kaasplakken 1 + 1 gratis. En Optimal drinkyoghurt of kefir, 2 pakken voor €2. Een goede start. Start bij Jumbo. Omroep Friesland. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met het muzikale feestje, dames en heren, hier te vieren in deze aflevering. De eerste weg van het hier trouwens. En we gaan een koorkleed zitten. Lintje baby Jere! Ze komen uit Holwert, zie de Wattenkoor. We hadden zoals ik eerder te gast horen. En de baas een beetje van dit koor is Adrie de Boer. Zit nou achter de vleugel. Dag Adrie. Ja, ik ben de baas net, ja? Nee, hè? Nee. Is er een baas eigenlijk? Ja, een bestuurder, hè? Ja. Ja, dat ben ik net. Nee. Hoe lang ben je al dirigent van dit koor? Ja, een muzikaal leider neem ik het mee. Oh. Zo, ik speel ik, dus ik ken dit net zo volle dwaan. Maar nee, wij mijn meisje met z'n allen proberen zo leuk mogelijk festjesdeel te zetten. En ik arrangeer het wel wat. En, maar ik viel me echt net een dirigent, ik ben meer een muzikaal leider. Ja. Altijd maar de naam had. In ieder geval leuk dat je hem er binnen. 2015 of zo ben je begonnen? In het multifunctioneel centrum ook een beetje of net? Ja. Fjouwerleerling. Wat wie de onleerling eigenlijk? Gewoon gezelligheid of hem echt de drang om te jongen? Ja, gewoon gras jongen. Ja.
Ja, dan mag je wat. Ja, dat doen we wat, hè? Ja. Alweer uit Holvert wij trouwens, of zit er ook import bij? Zit ik import bij. Ja, hè? Ja, ik weet net precies waar, maar ik ben er krek bij. Dus ik dan best ja, dat voor het eerst. best een rookie. Ja. Dat is nog al op een voorste rij. Ja, dat moest. Doe van het begin erbij. Ik ben vanaf het begin erbij, ja. Ja, gewoon, maar als je dan, je ziet nog tafel, denk de matters wat gebeurt in Holvert. Nou, nee, in Holvert zijn ze betachter is een koord. En ik kom net uit Holvert, toen dacht ik, oh, dan kom ik erbij. Komt u de buurt bij? Ja, verder wat. Oh, ja, maar man. Goed zo. Jongen, straks zie ik nog een rol spelen bij Simon Fuik. Die komt je mij een bakfiets. Die is mij een vriendschapstoer douane. Die treft het net met waar. Dus we zullen maar eens eerst even mijn oordroegje en dan handdoeken erbij. En dan zullen ze even zien. Maar goed, daar zie ik nog mee optreden. Maar eerst het koor even centraal. Adrie, welk nummer beginnen wij? We beginnen met het verenigingslied en dat heet Wat een Koor. Ik ben ervoor. Live in Noorderwien! Wij willen jullie graag zongen, van dit je aan het publiek. Maar je grote willen, in wij van de muziek. Het aanbelande virus is dus hoeveel plak. Repeteer je alle weken, jouw duizend soort gerak. Het is altijd gezellig, veel hier op uw gemak. Als mijn gaan was, dan ken dat, elke weer die kinderbij. Oh, en nije vestjes, dus je zong maar mij is mij. De steile treppen klimmen, het is fris en jong. Is de ware club geweesten, het hotel Zonnedom. Dus daar is toch alles zitten, ja, dan niet je als ik zong. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Niks te weinig meisje, als soprano was. Voor alle noorderijtje, zo ben wij in de sas. Veer wij soms als in de bocht, dan is dat als het is. We jongen altijd van de lucht, de superkoor, ja, is. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Wat een koor, dat ben wij. Wat een koor, ja, ja. Wat een koor is jongerij, zo willen wij het gaan. Zo willen wij het gaan. Zo willen wij het gaan. Zelf, ja, mooi. De goede versteender hiet al even uit. Adrie natuurlijk is muzikaal buggelier, de rest is al je vrolijk. En dan eerst en eerst een ja. Ja. Helaas kan er niks aan de hand. Nee, mooi stem toch? Ja, toch, hè? Ja. Hoe dat is als... nee, dat is best de enige meneer verder, hè? Deze keer al, ja. Ik had heel zwier. Heel zwier? Ja. Maar ja, het jaar erbij, hè? Ja, leuk wel. Ik heb brede schouders. Wat kennen. En dat is toch wel leuk, want dan pak je eerst even een momentje van ja. Ja, daarom dus. Ik kom er een beetje uit. Kom goed. Wie dit een besteed noemer of zo? Hoe zit het eigenlijk? Wat een koor? Nee, dat had u dirigent, arrangeur en speler. Alle die mannen en alles, die had het gewoon voor u even. Nu kun je het flansen. Leuk, is een beetje een soort... lijfslied, hè? Ja. Dus, ja. En wat zong je hem verder uit het repertoire? Van alles. Het is eigenlijk een popkoor. Eigenlijk een gemengd popkoor. Dat wilde zien, hè? Ian man. Maar verder... dek de lading waren. Ja, daarom. Ja. Nou, dan moet hij iets zonder werden. Maar ja. Nee, van alles wat. Alle van aard. Nee. He, dus alles. Ken je alle noemers die te ondroegen worden? Nou, de meestens wel. Ja, hè? Je zong echt vanaf het begin al mee, of net? Nou, net.
Ja, een poosje toch? Gezellig iets, jongen. Dat is een beetje de reden dat je het leuk vindt om mij te doen. Ja, tuurlijk. Heb je nog favoriete noemers erbij? Dus ik, als die begint dan... Nou, wat een goal, dat ben mij. Ja. Maar het is wel leuk, lekker fleurige versje is dat. Ja, inderdaad. Oefen je hem vaak? Nou ja, 1 keer per week zeker. Ja. En dan nog deze extra dingen erbij. Nou ja, hartstikke leuk. En ze nou nog wat optreden? Ja, juist. Johan, in Holwert? Ja, ik woon in Holwert. Prachtig dorpje, nou. Beetje koud. Ja? Beetje koud. Het waait wel altijd, hè? Ja, juist. Je waait van de weg daar. En wordt de dik ik nog erop brengen, hè? Ja, dan wordt het helemaal wat. Nou, ik zou de zwembroek maar kleren. De grapje. Het ook een badkuil. Ja, maar ik... Zit net had je mij een mooie optreden hier, joh. Het gaat hartstikke mooi, man. Maar we trainen vaak op, het is een pro-oefening dus. We oefenen elke week, zaterdagmorgen zei dus. Ja, en we doen het altijd met plezier. Ik ga net alleen om het jongen, maar ik doe het om weer. De lol, toch? Ja, en vooral mijn sokken vooral, jongen. Is het wat een leuke groep? Het is een hele leuke groep, ja. Net een mopperig? Nee, nou, hier achter me kennen ze wel wat van. Dit is de mopperhoek of zo? Ja, nee, dat valt daar. Mok. Ja, dat is... Nee, het valt best daar. Ah, nee, gezellig man. Welk nummer game dan? Ik denk van Perfect. Maar je bent net zeker? We wachten je begeleiding aan. Nou, Adrie. Ik kijk even naar Adrie, toch? Het is leuk, man. Er straalt de prottelol vanaf. Ja, zeker. Dat we heel die protten willen. Ja. Het is wel eens moeilijk om er bovenuit te komen, wat je wat vertellen willen. Ja. Maar goed, dat je zegt van, je krijgt al je gratis koffie, dan ben je er wel bij. Hè? Ja, ze werkt er bij mij, hè. Gratis koffie, drank, vooral ik. Nou goed. Perfect of net? Wat zei je dan? Perfect? Ja, perfect, ja. Nee, dan ga je gang, jongen. Dames en heren, wat een koord, live in Noorderwien. Dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids.
Geweldig. Wat een koor. Asus, Dorse, nog een noemer. En A bij de cameraman, dat je de internet of televisie behoudt. Neem ik even maar A. We beginnen even naar de bar. Of Jorrit, maar ik komen. In ieder geval staat Volkert daar. Bloem maar even steen, Corrie. Kom zo weer bij hem waarom. Volkert, even ik wil aan een voorstelrondje doen van die culturele band, mag ik ze zo nemen? Ja, culturele band. 2018. Ja. Ja, hè? Nee, dat mag je zo nemen. Even het stuk. Nigeria. Ja, het is best wel een bijzonder hit. Daar heeft de toneelvereniging van Nijengeer, Nijbegin. En zij hebben een jongere ploeg sinds vorig jaar. En de volwassenen, die spelen ook nog. En het leuke is, wij spelen in januari en de Grutten in februari. Okay. En het ben dan eigenlijk, in die 2 maanden brengt dat zelfskip gewoon 2 premières op het podium. En dat is wel echt wel vrij uniek. En dat doen ze dan maar even in Nijengeer. Ja, vind ik knap. En wat voor stuk is het? Nou, uw stuk, dat is heel leuk. Wij zijn verder in mijn vakantie ben wij begonnen. En toen hebben we ons in allen zo'n, hey, wij kunnen het nou, hè? En de band die hebben gewoon echt zelf een hele verhaallijn bedacht. Okay. Nou, een beetje onder de hand van improvisatie hebben we al materiaal verzameld. Dat hebben we op een bult gegooid. Daar heb ik in de zomervakantie een script van schreven. Okay. En na de zomervakantie ben we het aangezet maar de repetities. Okay. Goed. En wat het ook is, dat ken die band. Ja, dat is ook. Kijk, ja, want dat hebben ze zelf betaald. Ja, nou, dan bloest in. Ja. En dan ren ik even om. Dan kom ik achter de bar. Dan ga ik eerst even een rondje voorstellen, man. Hoe is het? Fenna. En doe eens? Mariana. Mijntje. Jeffrey. Rokea. Gerrit. Robert. Gerrit, mooi. Nee, dat jet zo. Articuleren, dat had Volkert hem. Hey, hoe heet het stuk? Eerst maar even met de titel beginnen. Wat ben we mooi fjot. En het gaat over... serieus? Ja. En dat hij hem zelf betaalt? Nou, ben je er een mooi uit, net? Ja. Dat hebben mij ook wel betaald, maar al je ideeën. Ja. Okay. En hoe kwam je op die titel? Nou, het gaat zeg maar om Kate-groep en die gaan mij ook weer fot. Ja. Een midweekje naar de camping. Ja. Dus saai. Ik dacht, zien we een gekreet meer awesome en dat soort dingen weer. En OMG. Nee, het valt mij. Het valt mij, ja. Dan ben je er een mooi uit, net. Wat voor rol is het? Ik ga een rol en... Ja, dat hoop ik wel. Nee, gewoon... Mag ik even met Volkert praten? Het is een beetje hetzelfde als Varagtier eigenlijk. Oké, en Varagtier? Varagtier, toen ik wel een beetje pittig en ik hier altijd wel wat te zeggen. Oké, wat is die personage? Ik heb niet een stuk. Kijk. En nee, gewoon heel fel en pittig en ik hoor al. Ja. Ben gewoon een bitch. Beetje hoor. Ja. Nee, toch een keer. Ja, dat moest om denken, hè? Ja, ik kom er wonen in, dus zo het, hè. Ik ben een keer verhaal. En wat voor alles toe? Ik heet Grietje en ik ben een redelijk stoer type. Oké, dan ben je de spierballen en Ja, nee, net zo. Maar ja. Bij wijze van een creatief jongen. Ja. Hij pro de tekst? Ja, wel een beetje. Ja. Bord leren, valt daar? Ja, elke week wel een boekje erbij. Ja, boekje erbij, oké. En wat voor alles toe? Ik speel in een stuk speel ik als Hein. En ik ben de boel altijd wat aan het opruimen. Ja, een beetje onverstieren. Ja, zoiets. Ja, dat lijkt mij totaal net. Nee. Maar dat lijkt hij wel. Zo'n beetje zoiets wel, ja. Zwieren rol of niet? Ja, sommige stukken wel. Ja. En sommige stukken valt het ik wel wat aan. Ja. En welke rol speelt toe? Ik ben de regieassistent. Kijk. Assistent Volkert. Dus dan is de Volkert de strenge jongen en dan maar stoet weer uitlezen. Ja, dus dat is van catering tot aan het hele repetitieproces mee. Small drok dus. Ja. Kijk, nog even terug. Wat is die rol? Sietsen, ik speel je Sietsen en ik ben een jonkje, ben ik mijn item op vakantie op een camping. Ja. En dan kom ik Hielketje in. Oké. En dat bent toe? Ja, dat ben ik. Oké, en dan? Nou, dan krijgen we een opdracht van Hein. Ja. Die is dit daar. En dan een hele zware opdracht. Oké, en mag je net vertellen wat de opdracht is? Nou, maar het wordt geheim op. Ja, we willen het plot ik nog net verklappen hoor. Nee, dan weet je alles al. Dan hoor je net meer naar het stuk. Maar is de bot van... ja, wel van de lol toch? Ja, dat wel. Ja, beleek je. Zoek ze mensen zeggen. En hij is de pro-tekst ook? Nee, valt voor wat aan. Valt wat aan. Maar leuk studeren dus? Ja. Is Volk een beetje een aardige regisseur of niet? Ja, jawel. Ja. Is hij wat streng?
Nou, valt wat daar. Oh, oké, hartstikke mooi. Goed, we praten straks verder. Leuk dat er binnen. Jong talent, voor jou is er graag een koor. Dag koor! Ja, draai maar weer om. Ja. Hoe ga je dat dan? Heb je nog commissievergaderingen hoe welke noemers je moet kiezen? Of heb je er weer een aparte groep voor? We hebben een muziekcommissie. Ja, dat is vaak zo, hè? Ja. Ja. Dus. En waar zit er in die commissie? Ik. Nog een paar, Tineke en Jannie. Dikke ruzies, lang leven de discussie of valt het daar? Geen ruzie. Ja. Heb je met een bepaald criterium, met een bepaald gevoel wijzen wat je hem houdt willen van noemers? Ja, er zijn natuurlijk ook andere koorleden die ook hun inbreng hebben. Dus ja. En dan moet er nog ingestudeerd worden. Nou ja, Adrie bewerkt het ze vaak ik nog wel wat. Klopt, inderdaad. En soms lukt het niet en dan doen we weer een ander nummer. Zo zit het in het leven. Hè? Goed, welke game doen we nou? California Dreaming. Oh, ben ik altijd voor. De Mighty. Ja, we gaan nog eens winterhoorn. Dus daar begin ik nog net hoe de helemaal in. Ik vind het mooi dat je hem er binnen. En je hebt nog een mooi Mighty noemen. Want daar associeer ik het in ieder geval altijd mee. Wat een koor. Live in. Hoor hem in. All the leaves are brown, all the leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. For a while, on a winter's day, I'd be safe and warm, if I was in LA, California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church, I passed along the way. Well, I got down on my knees, and I pretend to pray. You know the preacher like the cold, he knows I'm gonna stay, California dreaming on such a winter's day. All the leaves are brown, and the sky is gray, Happy for a while, on a winter's day, I must say the damn why didn't tell, I could leave today, California dreaming on such a winter's day, California dreaming on such a winter's day, California dreaming on such a winter's day. Ja, ik ga een rare klok, want het gaat door de winter. Maar dit associeer ik persoonlijk altijd met de Mighty. Maar zat ik wel eens broek van een jest, versje, dus het kan alle tijden in ieder geval. Een van de noemers die het wat een koor doet, Adrie. Dat is hartstikke mooi, man. Ja, toch? Ja. Beetje oefening, beetje stoptreden. Today in de Mighty. De Mighty's Veske nog wel eens een keer natuurlijk. Ja. Nee, maar dit associeer ik heel wat van, ach, komt hij maar weer. De mooie waar komt er weer om. Ja, ik heet het nooit kabbeld door een Winters Veske trouwens. Ja. Nou ja, maar de tekst gaat er wel weer om. Ja, Winters Day. Hè. Dat moet ik zeggen. Ken je nog ledenbroeken of vind je het wel prima zo? Nou, het is altijd gezellig dat er meer mensen. Ja, hè? Dus mensen kiezen zich nog op aan bij het koor of net? Ja, man, hè? Man. Ja, meer man. Ah, gezellig toch? Het was net genoeg, hè? Het was blijkbaar net genoeg. Nee, dan begint ook een mopper al, hè? Dat heb ik nooit gehoord. Hoe kiezen ze zich op aan trouwens? Via een site of zo, of een e-mailadres? Volgens mij, en hier van ons bellen. Wat een koor even googlen. In toetsen, dan komt er wel een site. En wat is je verste oefen, Jonna? Op Toensdetjoenen. Ja. In het Veerhoos. Wat is het? In het Veerhoos. Multifunctioneel. Nee, Amelander Veerhoos. Ja, café. Kroeg. In het kroegje. Ja, ik ken net veel verstand van kroeg. Die denk ik zelf. Ja, hè? Je blijft nog even hingen, want straks krijgen we Simon Fuik hier. Hij is onderwijs en daar gaan we met hem op praten. Ik geloof dat er ondertussen een contactwest is om daar nog een noemer mee te doen. Dan proppen we hem op een gong trouwens, maar dat showen we straks wel. Dus dat komt wel goed. Dank u wel. Applaus voor hemzelf. Het café is hier, pak een bak koffie. De stenen wordt stwollen, dus dat wordt hartstikke mooi. Ben Adrie.
koor. Even toch 2020. Hoe ben je plannen verder? Met koor bedoel je? Nee, bij jou, gewoon zelf. Ik ben dwande naar album te maken. Heb al wat dingen voor opname natuurlijk. Ik heb nog geen titel voor het album. Oh. Maar er zijn al een 4-tal nummers opgenomen. En we zijn zelfs bezig om te zien op een van de festivals een animatiefilm krijgen. Aha. Dat is dat gaat 14 jaar of vorige week al zijn. Dat is de Doen een dekbedpolder. Dat doet mij wat denken aan Facebook. Alles is altijd mooi op Facebook. Ja, haast altijd. Alles is mooi. Jij hebt altijd fleurig, altijd leuk. Sprookjes vooral. Dat is ook, het is een soort alter ego. Hè? Dat is het Doen een dekbedpolder, dus ik een beetje. Ja, dus daar ben we bezig om. Maar haast die dat ken? Jury van der Meer die heeft de tekst gerund en die is dwande om meesten daar voor te vinden om dat iemand te zetten. En dat mag wel even af. We hebben nog geen antwoord op, maar dat is de bedoeling om daar een clipgebied te maken. Had je een planning voor het album? Nee, ik denk na december denk ik, want voor december is een proto-orendroogtek. En dus het album had Sint-Tier even om te riepje natuurlijk. En let steen over de titel dan hebben we het. Maar noem maar wat ik voor de kast speel, dat komt er sowieso op te staan. Ik ben heel benieuwd. Ja, dat wist ik bij de 30 jubileum hier in de studio. Hoe is die 2019 bevallen? Er best al iets eerder, best eigenlijk als de oerstap maken naar een full prof muzikant. Is dat gevoel een beetje goed deel kwam ik in 2019 vindt? Ja, wist het. Ik ben al 3,5 jaar als muzikant. Ja, bedoel ik, maar hem. En ja, ik heb een oren-tiert gekregen natuurlijk. Dus ik kan komen waar ik wil. Maar met die zijn jongens en dus ik krijg een oren-tiert. Maar bevalt nog steeds goed? Ja, het bevalt hartstikke in de best. En dus ik geef mooi wat me terug. En dus voor 2020 ben ik er nog plan en zelfs voor 2021. Want dan zit ik al 50 jaar actief in de muziek. Daar heb ik het dan mooi over hard. Best bij deze doen. Ja, dolle. Ja. Adrie Boel, straks met wat een koor. Zullen ze hier op een gong nog een vestje doen, maar dat krijg je straks al even op mij. Op radio, televisie en internet. We beginnen eerst naar het Nijs. Snijdenweddy bij Omroep Friesland. Daar, jongen. Snijden in Friesland. Maar een ier uit de rieke muziekskiernis dat centraal zit. Ja, ik ben blij. Het was een monstertocht. En de quiz, waar zei dit? En we zullen het nooit vergeten. Dat weer prachtige dit. Snijdenweddy bij Omroep Friesland. Ja, ik heb het gewend. Ik ben er. Omroep Friesland. Snijden in Friesland. Oh, sanitaire. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani Direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Allsafe mini-opslag geeft thuis. Slim wonen of werken betekent slim met je ruimte omgaan. Hoe? Met een slimme extra kast, zolder of schuur. Die huur je bij Allsafe mini-opslag. De beste plek voor alle spullen die je niet dagelijks gebruikt. Want bij ons staan je spullen veilig en verwarmd. We halen en brengen ze als je dat wilt. En we nemen zelfs je pakketjes in ontvangst. Huur nu opslagruimte bij Allsafe. En krijg tot wel 50% nieuwjaarskorting. Ga naar allsafe.nl/slimme deal. Nu bij Sani Direct 40% korting op badkamers. Plus een gratis wielerrooi en bochttoilet. Nu tot wel 50% nieuwjaarskorting bij Allsafe. Ga naar allsafe.nl/slimme deal. De nummer 1 in betrouwbaarheid komt met iets nieuws. Nu 5 jaar garantie en 5 jaar gratis onderhoud op je nieuwe Toyota. Hoe lekker is dat? Ga snel naar toyota.nl. Dat is de power van Toyota. Nou, eenmalig voordeel op Berden en Boksprings tijdens onze eindejaarshow bij Meulen en Baarsma. In Oudtjerk, Dokkum, Drachten en Snits. Nu 5 jaar garantie en 5 jaar gratis onderhoud op je nieuwe Toyota. Meer weten? Kijk op toyota.nl. Kom voor deze en oren mooie aanbiedings naar Autobedrijf Strikweda. Jo Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Gert Kluk bij het NOS Journaal. De jongens van 12 en 13 jaar die zijn aangehouden voor de fatale flatbrand in Arnhem zijn vrijgelaten. De jongens worden ervan verdacht dat ze vuurwerk hebben gelegd op een oude bank in de hal van het flatgebouw waar ze wonen, waardoor de bank in brand vloog. Door de brand bleef een lift hangen waar op dat moment een gezin in stond en stikte de vader en zijn zoontje van 4 in de rook. Het is gebruikelijk dat jonge verdachten niet langer dan strikt noodzakelijk worden vastgehouden. De jongens moeten zich wel aan een aantal voorwaarden houden en beschikbaar blijven voor justitie. Het kabinet is bezorgd over de situatie in het Midden-Oosten. Vannacht werd bij de luchthaven van Bagdad de Iraanse topgeneraal Soleimani bij een Amerikaanse raketaanval gedood.
Minister Blok van Buitenlandse Zaken zegt niet wat hij van de liquidatie vindt. Wel schrijft hij in een verklaring dat Iran de instabiliteit in de regio in de hand werkt en dat generaal Soleimani daar een rol in had. Blok roept op tot kalmte om verdere escalatie te voorkomen. Nederlanders in Bagdad krijgen het advies te vertrekken als dat veilig kan. De brief die vanochtend werd gevonden bij het Okura Hotel in Amsterdam is veiliggesteld door de explosieve opruimingsdienst. Het is niet duidelijk of er explosieven in zaten, maar de brief had dezelfde kenmerken als de bombrieven die gisteren werden ontdekt. De brief van het Okura gaat voor onderzoek naar het Nederlands Forensisch Instituut. Geen van de bombrieven is afgegaan, maar volgens de politie hadden de zware explosieven wel degelijk letsel kunnen veroorzaken. Onderzocht wordt wie erachter zit. De Australische marine heeft honderden inwoners en toeristen uit de kustplaats Malakuta geëvacueerd. Zo'n 4000 mensen vluchtten maandagavond naar het strand toen bosbranden het dorp deels in de as legden en vluchtwegen blokkeerden. Het dorp is nog altijd over land onbereikbaar en door de rook is het ook moeilijk om mensen met helikopters te evacueren. Het weer, bewolking en af en toe regen bij matige tot krachtige zuidwestenwind. Met ongeveer 9 graden is het zacht. Het weekend voorop vrij droog, soms wat zon en 's middags ongeveer 8 graden. Dit was het NOS Journaal. Azes, het tweede uur van Noorderwind Live. Onder andere met gasten uit Greensland, het duo Sprookwater. En uit Friesland wij Hilke Breedler en zijn muzikale maten. Dit alles en nog volle meer. Straks in het tweede uur van Noorderwind Live. Graag en dadelijks. Voor alle eenmanszaken geldt sinds 1 januari 2020 het nieuwe BTW-identificatienummer. Dat weet u inmiddels. Maar hebt u het nieuwe BTW-ID al goed aangepast op uw factuur en website? Oh, en uw zakenrelaties. Zijn zij al op de hoogte gebracht? Begin het jaar goed en zorg dat u het nieuwe BTW-ID nu gebruikt. Check of u aan alles hebt gedacht op belastingdienst.nl/btw-id. Wat een waar krijgen bij Friesen betieren in Corus heen en net? Is jouw technische installatie klaar voor de winter? Goed onderhoud voorkomt dat jou onder een koude douche komen te staan. Met een service- en onderhoudabonnement van Koninklijke Damstra zorgen wij dat jou er het hele jaar noffelijk bij zitten. En dat al 110 jaar. Als dat net koninklijk is, show voor alle info op damstra.nl. Kom een dagje shoppen in Alexandrium Rotterdam. Hier vind je alle nieuwste trends op het gebied van fashion, beauty en food. Sport en elektronica, wonen, koken en slapen. Meer dan 200 winkels overdekt. Uitstekende parkeermogelijkheden en 7 dagen open. Alexandrium Rotterdam. Zo is er maar één. A20, afslag 16, alexandrium.nl. We are Europeans, we are democratic. But what's happened with our people? Wat hebben minderheden te vregen en te bieden aan Europa? Verslagjouwer Onno Valkena ging maar die vraag op reis. En begon bij de Roma in Bulgarije. De grootste, maar ook de eerste minderheid van Europa. But I have a deep, deep pain in my heart. Snijn in Friesland ook. Alexandrium Rotterdam. Nu volop sale in meer dan 200 winkels. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar wek bolles wat oren onderwerp door dan alleen de muziek. Dat bewijst het goed wel weer. Want Volkert Wesseling had zijn culturele kinderen mee om. Ik ken net leren, sorry. We beginnen weer goed. De toon is weer set voor het hier. Maar hij dwaande mij een stuk met alle jonge mensen in Niger op te zetten. Volgens mij, hoe lang hij hem nog eigenlijk? Wanneer is de eerste keer? Midden januari. Ja, nou. Het is al 3 januari. Wees toch zenuwachtig of niet? Nou, het begint wat te komen. Ja, hè? Ja. En vliegen hier ook mee die? Ja, klopt. Tweede keer dit hier. Wie het heel erg eng de eerste keer voltaan? Nou, krijg voordat ik op moest, wie het wel heel spannend. Maar toen er iemand stond, toen dacht ik van, oh, het valt door mij. En wat voor stukje in vliegen hier?
Het ging ik ook een skategroep, hetzelfde skategroep. En ik ben nou wat naar leden bezig maar. Maar het ging meer van in de skate. En ook het echt boet in de skate ik. Maar het is wel een soort vervolg op het verhaal van Vlien hier. Ja, dat klopt. Ja. Hamvraag is natuurlijk, zit je met echt wel in de kate? Nee. Ga je met kate of net? Nee. Jammer. Ja. Ja, dat kun je misschien nog wel regelen. Ja, misschien wel. Je mag nog wel, de kate leeft die toch of net? Nou, ik ben tolve, dus dat ook nog wel mij. Duidelijk ja. Ja. Goed zo. Had je vrienden ik mij in? Ja. Oké, hoe vond je het de eerste keer? Want ik bedoel, er komt zo'n podium en een publiek. En, Ja, wie toen het heel ervaren, maar nu snap ik het wel, zeg maar. Nu is het een beetje meer dat ik weet al hoe het voelt, zeg maar. Maar varigatief vond ik het wel heel spannend. Nou, nog steeds, ik wil, het begint wel wat te komen, maar... Je sliepeloze nachten? Nee, dat nog net. Dat denk ik wel leuk. Daar, doe, zenuwachtig? Nou, nog net. Nee. Maar dan... Gaat het wel komen? Ja, van tevoren wel altijd even. Maar dan als er dan in bezig bent, dan is het net meer zo spannend. Dan zit er wel in, dus. Altijd al dreamt om een rol te spelen in een theaterstuk? Of kwam dit gewoon toevallig voorbij? Nou, mijn mem zei dat wat op Facebook stond, dat ze om mij koers doen. Ja. En mijn pa speelt ik altijd al toneel. Oké. En mijn heid en mijn broer nou ik. It's all in the family. Ja, eigenlijk wel. Hey jongens, een geheime kate in het warpen net? Ja, we houden per keten. Per keten zelf? Ja, er ben een stuk uit waar. Maar wij, dus ik vier er net vol bij. Prutten natuurlijk wat op stapel prutten. Maar, Hoe je dat om een verhaal te vertellen hoe aan kate dan? ja, wel mooi. Ja. Dit, rock'n'roll. Ja, zou ik het wel zeggen, ja. Hartstikke mooi. Goed. Ik kom straks weer bij je brom, jongens. En dames, mag ik bij zeggen. Maar ik geef naar de volgende muzikale gasten. Ze staan er al een keer voor. Trots op Grun zit er bij hier op Boast. En wat staat hier nou op? DN8. De nacht. De nacht. Ja, de nacht. De nacht er nog jong, jong. Ja, daarom. Ik ben er vroeg bij. Deze heer ben van Sprookwater. Oh, ik krijg voor het weer een hoed op. Ja. Mooi. Mooi. Niet die goed. Ja. Sprookwater. Leuk dat je naar binnen. Ja, wie ben op blij dat wie ben? Ben je Veel zegen en najoor. Ja. Ja, de beste wensen. Hij nog wat ruilhoorn in Green zo net? Nee, wie ben rustige mensen. Ja, hè? Ja. Ja. Maar hier was van toestaan, heb ik gehoord. Ja, nee, hou maar op. Ja, nee, dat weer een echt drama. Dus, Zelfs mistig. Ja. Ja, we hebben vuurwerk opstoken, maar we zeggen niks. Nee. Nee, bij jullie hier ook? Ja. Ja. Nou, we Steve van der Rut. Ik short een per 100 meter. Wij had jullie jou. Het meestal is niet een grut C van vuurwerk. Ja. Maar een paar piltjes. Ik denk, nou, Dat was niks. Nee, jammer. Ja, nou goed. Dan pak je de whiskyfles maar weer. En, Ja. Nee, maar wie ben er weer? Dan met je alleen, hè? 2-3 jaar of zo? Nou, ik denk wel 3 hier dan. Ja. Eerst even noemen, straks even praten. Wat hebben jullie allemaal mee, man? Dit is uit de munten. Nou, Fries me ook echt een vissers, ja. Ik zal hem zo inlopen. Ja. Dit is de TM20, Termunten 20. De Dolders, dat is de zeearm van het waard. Ja. Ja, en er zijn heel veel vissers al hebben ze ook verkeken. Als de Dolders, zeg maar, het onweer boven de dolder blijft hangen, dan gaat de hel los. Echt, met voortwijzen. En het lied gaat over dat we heen en weer gaan tussen de schipper en de onweersbui. Het gevecht tussen die twee elementen. Okay. Toch het lied over. Ja? Ik jou hier de studio. We love Greenslawn of zoiets, jongens, of net? Ja, beetje? Ja, toch ja. Spraakwater, live in de muur. Komt in. Rijden lang, kijk naar de stad. Grun langzaam, geduldig wacht. Kijk van dolder tot aan wat. Strijk goed, heb kracht. Ja, jongens, het is een live show. Wacht even, we Sprookwater, dankjewel. Ja, 1 minuut. We gaan zo weer opnieuw beginnen. Ja. Nee, jongens. Sorry, jongens. Nee, dat geeft niet. Het is een live. Ja. Een nieuwe batterij. Moet er een nieuwe batterij in? Oh, hartstikke mooi. Ik ben nieuw. Dat ligt niet aan. Dat ligt aan. Oh.
Ik pak Oké, nee, dat is een live show. Zo werkt het. Live programma's, no problem. Ik kan eens wel pakken, ja. Ik heb wel even die pakken, joh. Sorry jongens. Nee, dat geeft niks. Nee, dat hoort erbij. Sorry Friesland. Dank je. Wat ga je me even terug, trouwens? Die gewoon zo het tweede nummer doen. Dat is een nieuw nummer. Een primeur. Gewoon het eerste nummer weer. Dat is perfect. Nee, als tweede nummer. Oh, zo bedoel je, ja. Dat is perfect. Hebben jullie allemaal altijd zo'n tafeltje bij je? Natuurlijk, dat past op bij die. Ja, is fantastisch. Dan hebben we dat metgenomen. Ja. Maar dit is gewoon standaard uitste. Even soundchecken, jongens. Doe dit. Doe dit. Top jongens. Ja, nee, dat is een live show. Wat doen we dat? Glokken gaf het al je net in de hoorn in de Noorderwind. Dat wollen werkt net. Ik net niet naar hier. En dat kan eens een keer gebeuren, dat er een batterij leeg is. Microfoon, welke Dolf? Fantoom. Fantoom moet erop, ja. Collega. En welk nummer? Dat is een nummer. Kijk even, nou, ja, zo werkt het. Ja, dan moet ze weten welk kanaal het is. Zo werkt dat achter de schermen. Nou goed. Ja, kan ook nog, ja. Nou, ik zal even zien. Dolf, welke? Ja, oh. Ja? 22. 22, Martijn. Kanaal 22, Martijn. Sinds Martijn een beurt had, is er een stuk vooruit gegaan zo. Ja, hartstikke goed, dank je. We plegen er heel tijd mee. Goed. Nou, ik ben heel bereid. Even soundchecken. Is dit goed, jongens? Ja, er is nog niks. Hij zit er wel in. Ik heb een bal in de uitsturing. Ik hoor hem wel. Ja, heurst hem? Ja, ik hoor hem wel. Heurst hem zacht. Ik heb hem op een koptelefoon hier. Oké, hartstikke mooi. Nou goed. Ja. Oké, hier ben ik. Ja, prachtig. Wie er nog hangen aan? Dunne van de Donderd in Friesland live. Versie 2. Versie 2. Versie 2 of had hij beter? Als versie 1. Yes? Komt-ie. Geen grenzen, klaar is de tour. Jij wie bij de brood, geen mensen, geen wensen. Loop me zon op de donderd voor, op de donderd voor, op de donderd voor, op de donderd voor. Boom, rijden lang, kijk naar de stad. Grun langsom, geduldig wacht. Kijk van donderd zo dan wat. Reg goed, heb kracht. Wat is die nog, wanneer ik kom, mijn terrein, hier leef ik ben sterk, du bist niks. Gewoon bron, kijk achterom, breng het licht keer om, breng het licht keer om. Keer om. De verdriet van verleden, wat ik dreef. Oh, ik stuur me neer, mijn droom in de regen, mijn odem de wind. Ik zal die breken, wil wel, voor mijn kissie nooit meer bewegen. Donderd zeeën van het wat. Wie voor de brede grote gaat langs diek. Kekkerie, nog wat graag, wie voor kan. Zo geliek, elke kant langs de diek. Links, rechts, aan, riek, bademeren, sleedoet sliek. Van ding, hebben speed, nooit lang leven en vrouw getiet. De ben verdween, maar de mensen die ben bleven. Van verleden, wat ik dreef, al ik steun me neer, mijn droom met de regen, mijn oren de wind, ik zal die breken, wil wel voor wat je ziet nooit meer bewegen. Dunderbonen donder, oh ik kiek, ik wacht. Heb kracht, duister, dunderbanden dolder. Wie voert hier met de neuzen in de wind? Zwotter in de doldert is waar ons bent. Verschillend, maar ook zo gelijk. De rust van de dollar, die maakt ons blind. Het verdriet van verleden, waar ik dreef. Stel me neer, ja, mijn troon uit in de regen. Mijn odem, de wind, ik zal die breken. Wil spel, voor mijn kist die nooit meer beweegt.
wacht. Duister, heb kracht. Duister, dunderboom de dolders. Dolders, de dolders, dunderboom de dolders. Dunderboom de dolders. Oké, super. Pop. Ah, Ja, dunderboom de hartstikke dolders. Dank u. Mooi, man. Zijn dus waar hem wie maar zijn wachten, hoor. Ja. Maar even mijn denkje voor. Oké. Even een schoentje. Want wie gewoon nou over Noord. Maar we hier in mokt, en voor de camera misschien ook even. Dit is een echte poffert. Een poffert. Hebben we, het is een heel wat mooi verhaaltje. Ik ben aan Abroem bij mijn pa en moe. En we zingen een hele oude revue van 1961. En we staan van mijn oma Geesie. Staat een hele mooi recept in. En een recept van oma Geesie. En er staat in wat we nodig hebben voor een poffert. Nou, en zo is het begonnen met dit nummer. Ja, dat verdient een liedje nooit. Als je zoiets vindt van je familie, verdient een liedje. In het kader van heel Holland bakt, is dit heel Friesland bakt. Ja. Ik heb hier wel grunst maar ik ben in Friesland, ja. 250 gram bakmelk, kijk maar er staat. Ja. Krenten en rozijn, 2 appels, een dikke ei, snufjes hout, suiker, wat melk. En natuurlijk een poffertrom. Heel nodig voor het maken van poffert. Ja, ik ben lekker. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Vandaag aan dag, we gaan een hou het mout. Mijn oma Geesie, die komt zo goud. Bekijk haar recept, ja, weet je wel. Ga op sprookboter.nl. Elke Friese meid Oh, ja. kan daarmee een poffert maken. Ik lekker. weet wat er staat. Zo stoer is het nooit. Het is nooit stoer. Een poffert in de trom. Ja, laten we gaan beginnen. Vergeet nooit de blom. Ik weet wat er staat. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Krenten en rozijn, ja dat komt later. Want ze maken wijken in het lauwe water. Half uur wijken, laag genoeg. Sniet 2 appels, douw het vloog. Appel, krenten, rozijn. Ja, die mouten in de kom. Een dikke oudebie. Met een suikersnufje zo. Met bakmeel smieden. Ik rui een prutje om. Kijk, monnemie. Mijn poffert wordt van goh. Komt-ie! Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Klokpak, bakkersmeet, aanbieden bakken. Deksel op het trom in de water laten zakken. Poffertrom in high water. Breng om 2 ranen proddel. En Wacht. En wacht. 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 Wacht, wacht, wacht. 2 uur wachten. Dit is een kloor. Dan is de poffers. Pas goor. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, poffert, poffert. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Allemaal nog een keer. Poffert, hey. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Hey, bakmeel, suiker, krenten, rozijn. Poffert, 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 poffert. Hartstikke bedankt. Poffert, dankjewel. Poffert. Oh, dat is ook mooi. Even mijn poffert, Ja. Ik ken hem ook nog maar. Nee, bevangen, maar dat kennen ze u niet. Nou komt dus. Waar wil je het over hebben? Waar wil je het over hebben? Over gallig in de pokkel. Gallig. Wie zeggen verhaald en in Winschoten dat je gallig bent. Mies. Dan ben je mies. Ben je niet lekker. Nee. Voel je scheid, kloten. Wat wel? En maar door een slechte tijd, als je ook depressief bent, kom altijd wel weer gooien zien. Van de zonneschijn. En dit is hem, Martin, ja?
Loop verloren hier met mijn zieltje onder de arm. Vouw me schieten, krookkoels en dan hem warm. Alle dagen weer diezelfde sleur. Elke dag is mijn leur. Pech achtervolgt me. Deur en deur en deur. Oh. Maar ik word het nooit, hoe dat komt. Ik val me gallig in de pokkel. Gallig. Waarom? Maar die kop die is mijn leur. Misdat ze me aan mijn deur. Alle dagen weer. Alle dagen weer. Oh, die kop die is mijn leur. Elke dag die is nooit meer wat ik wil. En alle dagen weer. Alle dagen weer. Alle dagen weer. Oh. Alle dagen. Beste allemaal, gek in de kop. Hey, gallig. Gallig. Hey, hey, gallig. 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 Ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel, waarom? Ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel, waarom? Ik loop verloren in een rond met mijn zieltje onder de aap. Gallig, gallig, gallig. Vuil me schieten, vuil me kroonkool en soms warm. Gallig, gallig, gallig. Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh nee? Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh, mijn kop, dat is mijn leur. Misdat je me aan mijn deur. Gallig, gallig, gallig. Door dezelfde sleur. De galligheid gaat mijn deur. Wat een ballen. Oké, komt ie dan. 2, 3. Hey, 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 hey. Gallig, gallig, gallig. Ik wil het nooit de huilen doen, op beren ligt niet sloop. Ik ben zo muidenagen, zin in heb gewoon zin in brood. Ik kom in huis ook nooit meer uit, het leeft me strijd in hart. En overal, waar ik kom, zou ik dood en verdaad. Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh nee? Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh, mijn kop, dat is mijn leur. Misdat je me aan mijn deur. Gallig, gallig, gallig. Door dezelfde sleur. De galligheid gaat mijn deur. Ja, wat je nog hier? Dan kom je dan. Wat een mij dan? Hey, stop. Ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel. Waarom? Ik ben gallig in de pokkel, ik ben gallig in de pokkel. Gallig in de pokkel? Waarom? Ik vuil me. Schieten. Ik vuil me. Kloten. Ik vuil me. Gallig. Ik vuil me. Bro. Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh nee. Maar ik wat nee, maar ik wat nee, maar ik wat niet houden kan. Oh, mijn kop, dat is mijn leur. Misdat je me aan mijn deur. Gallig, gallig, gallig. Door dezelfde sleur. De galligheid gaat alle door mijn deur. Oké, daar komt ie, dames omhoog. Kom op. Hey, van de vloer. 2, 3, 4. Hey, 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 hey. Gallig, gallig, gallig. Kijk in de kop. Hey, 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 hey. Gallig, gallig. Alle door mijn deur. Gallig. Hartstikke bedankt. Nou, dat ging niet mooi. Nou, waar je wel lui van, moet We ik hebben zeggen. in het begin met het publiek. Het publiek en we hebben wat repeteerd. Oh, je dat maar even doen, jongens. Weet je nog? Weet je nog? Hey, hè? Let op, mensen. Kopje erbij. Ja, daar komt hij dan, hè? Hey, probeer nog. Ja, maar dat kan nog houden, hè? Nog een keer, hè? Ze moet nog zich runnen. Hey! Nou, dat gaat goed, dat gaat goed. Nou. Dat is niet, Harry. Dat gaat super, hè? Ik vind goud. Ja, oké. Ja, echt. Dan komt hij dan. We gaan naar de nacht. De nacht van Winschoten. Oh ja, wacht. Maar hoe die een anders? Hoodie? Van Willem en ook zo'n hoodie. Oh, je weet zomaar hoodie hier. Kijk. Komt Je hij gaat hier dan. nog de nacht van Winschoten, hè Willem? Of niet? Ja. Spelen! Nog de nacht. Oh yeah. Allemaal aan de kamer onder de nacht. Allemaal aan de kamer onder de nacht. Allemaal aan de kamer onder de nacht. Allemaal aan de kant. Naar
plun, lekker roekend gel in het hoor. Die gewoon door de nacht, ja wie ben kloor. Butsen voor met centen, door het feestterrein. Oer ons dak, op het Marktplein. Gezellig over mij, lopen lekker idee. Met z'n alten over Venna mag je nooit vergeten. We hebben wel verdaan, een schiere tiet. Van de pracht van de nacht, door een kriegen gaan spiet. Komt ie, ja? Heel Friesland, kom op. Kopje erbij. Hey! Dat kan harder. Nog een keer. Hey! Woehoe! Dank u. De kans, wie gewoon nog de nacht bracht. Bracht van de nacht op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal aan de kant. Wie gewoon nog de nacht bracht. Bracht van de nacht op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal. Oh, begon je? Allemaal. Hey, maar naar bar, man, ik kom me willen. Aan de bar, gezellig gaan gezeur. Nooit naar roes, ja wie binnen de deur. Last van de kop, dan zorgen we loten. Hoed ons dak, met een koten. Gezellig op het dansvlauwen, zingen, dansen. Allemaal down, met elkaar chansen. Daar hebben we gedaan. Een schiere tiet van de pracht van de nacht. Door mijn krieën gaan spiet. Komt-ie dan? Kom op, Friesland. Daar komt-ie. Hey! Oeh, gaat goed, hè? Nog een keer. Komt-ie. Hey! Allemaal aan de kant, wie gewoon nog de nacht een pracht. Pracht van de nacht, op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal aan de kant, wie gewoon nog de nacht een pracht. Pracht van de nacht, op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal. Maar jullie zijn er nog niet. Wat willen wij doen? Handjes in de lucht. Handjes in de lucht, Friesland. Ja. Kom op, allemaal. Oké. Iedereen doet mee. Omhoog met je handen, omhoog met je kraan. Wie ben hier, kom om feest te baan. Omhoog met je handen, omhoog met je kraan. Wie ben hier, kom om feest te baan. Omhoog met je handen, omhoog met je kraan. Wie ben hier, kom om feest te baan. Omhoog met je handen, omhoog met je kraan. Wie ben hier, kom om feest te baan. Allemaal aan de kant, wie gewoon nog de nacht bracht. Kracht van de nacht, op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal aan de kant. Wie gewoon nog de nacht bracht. Bracht van de nacht op deze nacht en wie zo lang wacht. Wie gewoon allemaal. Oplet nog 2 keer. Nog 1 keer nu. Hey. Komt-ie. Hey. En nog 1 keer, jongens. Keihard. Hey. Zo hard als je kunt. Hey. Woehoe. Dankjewel. Dames en heren, Sprookwater. Sprookwater. We praten straks nog even. Toppie. Maar is het nice? Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel, kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. De wereld ontdekken in 1 dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? De Staatsloterij heeft in 2020 de allergrootste prijzenpot van Nederland. 400 miljoen. Als je dat snel zegt. Tja, maar als je erbij nadenkt, 400 miljoen. Hallo? En 10 januari maak je kans om uit die prijzenpot de jackpot van 11,2 miljoen te winnen. Wel even een staatslot halen, hè. In 2020 kan het gebeuren. Staatsloterij. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. De vakantiebeurs. 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? Opruiming bij Quantum. En hoe? Tot wel 60% korting op raamdecoratie, gordijnen en vloer. Ook op lampen? Jawel. En woondecoratie? Ja. En meubelen? Ook. Tot 60% hoor. Maar let op is op. Quantum, daar woon je beter van. Ah, de winter. De tijd van winterse buien, gladde wegen en glibberde bibber. Gelukkig is er de Univé autoverzekering. Dus kom langs in een van onze winkels of bereken je premie snel op univé.nl/auto. En vanaf €4,55 per maand heb je er ook Univé pechhulp bij. Univé, daar plukt u de vruchten van.
Nu bij Aldi extra volumevoordeel op heel veel artikelen. Dat is meer voor minder. Zoals 2 flessen Una vloeibaar wasmiddel, totaal 100 wasbeurten voor maar €8,99. Of kabeljauwburgers met MSC-keurmerk 4 stuks €2,99. En volkorenpuntjes, 6 plus 2 gratis, nu 95 cent. Kom snel naar Aldi voor nog veel meer volumevoordeel. Natuurlijk, Aldi. Voor het eerst espresso. Met dit op de achtergrond. Elke reis zit weer vol eerste keren. Zoals een rondreis Italië. Nu met vroegboekkorting vanaf €549 op kras.nl. Kras. Blijf ontdekken. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug met Noorderwien live. Onder oor met Simon Fuik en zijn Vreunskipstoer. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Simone Scheffer. Goedemiddag. Actiegroepen Agractie en Belangen Agrarisch Friesland hebben een anonieme brief gekregen dat naar harden bedreigingen en een ultimatum is staan. In de brief valt te lezen dat de boeren net inbinnen dat alle plaatsen in 2020 een doel voor sabotage binnen en zelfs voor brandstichting. De brief is ondertekend met 4 afkortingen MTV, EREM en DBF. Gerrit de Boer spruts met Jitty van der Werf en kon vertellen waarom het zij onjeft het waan wil. Ik vind dit dermate serieus dat je toch het idee hebt van de boeren en boerinnen worden bedriegen. Zij had ik advies inwon bij onder andere een officier van justitie. En die had haar eigenlijk het advies doen om onjefte te jaan. En daar had ze naar luisteren. Door dwaan. Daar had ze naar luisteren. Een fietser is van de middagsvier verwoenderekken bij een botsing met een auto op de Liesterstraat in de Westerheen. De helpdiensten kwamen manmachtig te plak. Ook de traumahelikopter landde in het dorp. Wat de verwoenings binnen kon de politie nog net sissen. De politie zal onderzoek doen naar hoe de automobilist en de fietser met elkaar in botsing kwamen binnen. De fietser is uiteindelijk overgebracht naar het ziekenhuis. De kans is groot dat Isaac Calon na dit seizoen voortgaat bij Cambuur. De onvaller had een contract dat over een jelly raar rint. De Leeuwters beginnen juist met Calon onder de tweede seizoenshelte. De selectie stapt in de bus voor een trainingskamp in Epe. Cambuur had de boetenspeler 2 aanbiedingsdienen om zijn aanrinnende contract te verlengen. Maar daar is Calon met zijn zaakwaarnemer net op ingegaan. Zo'n oktober is Cambuur dwaande om het contract te verlengen. En naar eigen zeggen is de club daarin 4 gaan. Als Calon geen nieuw contract tekent, dan betekent dat er de onkomende zomer vergees naar een orenclub oerstappen kan. De populatie reeën op het Ameland is door Arune Jeren Sabot groeit dat er heel iets meer beesten onrieden worden. De wildbeheereenheid Ameland en de gemeente loeken daarom onder bellen bij de faunabeheereenheid Friesland en de provincie. De wichtigste oorzaak van de explosieve groei van het tal reeën leidt nevens de wildbeheereenheid in het tal beesten dat ze jaarlijks afzitten maaien. Dat winnen altijd zo'n 55 reeën in het hier, maar treien Elien wat dat tal met de helft verminderen. Er binnen no zo'n 300 reeën op het Ameland, wielster nevens de eenheid, maar voor maximaal 150 plakwijzen zoeken. Nevens de beheerseenheid Friesland zal er goed zoen worden naar die situatie op het eiland. Het is net onlogisch om het aantal dat sketten worden mooi weer wat in de hichte bij te stellen. Maar de wildbeheereenheid op het Ameland moet ik goed onjaan of er ik alternatieven binnen. Ja, het is wat zuterig waar, je hoort Rijn en lichte Rijn. Letter wordt het wat droger, het is een graad of 8 jochen. Er stiet een matige en vrij krachtige wind uit het westen en het zuidwesten. In het waardgebied uit een toch krachtig joen, mogelijk een buiken. Verder wordt het droog en is het zo'n 4 of 5 graden. Mooi bewolking, maar ik kans op zinnen en een buiken. Het wordt dan zo'n 8 graden. In het waardgebied kinderwien stierten en kreft zo'n vak om een nachts kleren tot op. Het is droog en zo'n 4 of 5 graden. Snijn. Droogwaar, 8 graden. Even weg met onze complete stedentrips. 4 of 5 dagen Berlijn al vanaf €89. Praag of Parijs al vanaf €99. Bekijk al onze andere stedentrips op effenweg.nl. Het politbureau verhuist in 2020 naar een nieuwe dag. Het politieke programma van Omroep Friesland is tonight te zien op de Vreetioen. En dat met instemming van de commissaris van de Koning, Arno Brok. Het politbureau wordt makken toch mooie van Friese Kwansje, maar gasten van Friese Kwansje. En daarom neem ik het besluit
dat de verhuizing naar Vreed een goede zaak is. Dan is het bedissen, besletten. Het politbureau bij Omroep Friesland op de televisie, na het waar en hier, te naaien op Vreed. Het wordt winter, vroeg donker, kale bomen, maar geen kale private lease modellen bij Peugeot. Want tijdens Peugeot Winter Drive hebben we een hele scherpe private lease deal. De Peugeot 2008 SUV Signatuur. Standaard voorzien van de meest gekozen opties voor slechts €369 per maand. Dus ga voor een hele goede private lease deal naar de Peugeot dealer en rijd deze winter nog in een nieuwe Peugeot. Omroep Friesland, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsbij van Friesland. Ik zei al, we doen wel eens wat meer dan alleen de muziek. Big League Simon Fuik met zijn hele Frunskips verhaal, on tour. Het geweldige dingen georganiseerd. En intussen ben ik voor de mensen die de radio van haar verhuizen naar de gong van Omroep Friesland. Want Simon Fuik zit hier naast me en die zit net op een stoel, maar die zit gewoon op de zadel van zijn bakfiets. En vanmorgen is zijn Frunskips tour van start gegaan. Die gaat van een grutpad door de gemeente Ljouwert heen. Nou ja, Simon, vertel zelf eerst het verhaal nog maar even. Eerst maar even naar hoe is het met jou? Wil je het echte verhaal? Nou? Jongen, het gaat best. Ja. Als ik hier ben, bloei ik op, dat weet je toch? Maar windkracht 4, 5 en regen. Vanmorgen 4:15, 4:15 de wekker, 4:05 in Harlingen op de bakfiets gestapt. Na 3 minuten, zeiknat. Ik had gelukkig geen wind tegen. Maar ik wist helemaal niet dat er geen lantaarnpalen stonden tussen Harlingen en... Nou, bij deze. Het is helemaal donker, man. Maar het ging goed. En ik moest om 8:30 daar op die markt zijn. Precies om 8:30 reed dat Zeiland op. Maar het is natuurlijk heel maf om in je eentje op een bakfiets. Maar ja, het is de karavaan van de vriendschap. En of er nou mensen zijn of niet, dat doet er niet toe. Ik ga er naartoe in de hoop dat er mensen komen. En dat is na 9 uur helemaal dik in orde gekomen. Hè? Vertel even het verhaal. Voor de mensen die het mist, kindhaast net. Maar de beste on tour vanwege de Frunskip. Ja, wat worst? En hoe? Want het is net in je keer, maar het is meerdere malen op die bakfietsje zetten. Hè? Ja, ik ga in 2020 elke eerste vrijdag van de maand. Dus dit is de eerste keer. Dus nog 11 keer. 7 februari is de volgende keer. 11 keer nog door de wijken of de dorpen van de gemeente Leeuwarden fietsen. Op de bakfiets. Er zijn 35 dorpen, dus dat zijn alleen al 7 etappes. Want ik doe er elke keer 5. Een paar keer door de stad. Ik ga ook nog naar Zuidwesthoek en naar de Waardhoeken. Maar wat ik doe is rond ontbijt, lunch, dat soort momenten. Ergens gaan staan. En leuke dingen gaan doen in de hoop, in de verwachting dat dat langzamerhand zich opbouwt. En dat mensen weten, hier laagdrempelig naartoe. Hier kun je elkaar ontmoeten, we eten wat, we drinken wat en na een uur is het weer klaar. Nou ja, weet je, en het is vandaag begonnen en we komen net uit het wijkcentrum Heegterp-Schieringen. Ja. Nou, ik was er 2 weken geleden voor het eerst. Maar nu, weet je, daar zitten tientallen mensen en we zitten daar met z'n allen en iemand begint zijn accordeon te pakken. En ja, fantastisch. Dichte, prachtige gedichtjes. En na 1,5 uur waren we alweer onderweg naar hier. En nou ben ik hier. Ja, fantastisch toch? Ja, maar het is echt mooi. En de gedachte erachter is, want het is wel belangrijk. Vorig jaar is er een open call, maar gewoon eigenlijk je kon inschrijven voor een project vanuit de gemeente om eenzaamheid op een of andere manier bestrijden, vind ik een moeilijk woord. Maar gewoon toch proberen iets aan dat echt rotprobleem te doen. En je kunt het niet in cijfertjes duiden, je kunt helemaal niks mee. En ik had zoiets van, ja, maar weet je, vriendschap, weet je, om vanuit positieve, de mooie dingen in de hoop, dat je langzamerhand gewoon iedereen naar je toe haalt. Dus ook mensen die normaal in hun eentje ontbijten of lunchen of koffie drinken, laat ze gewoon lekker komen. En dat brengt hij in de gong bij Omroep Friesland op vreten midje. De gong een een beetje opdroeg je, maar het hele koor, wat een koor bij hem. Blijf jij er nog een keer? Ja, En ik kom bij een mevrouw en daar hebben we het al een beetje om, want die is van het project Luidkeels. En Sarah Seuterman. Samen, Luidkeels samen. Oké, sorry. Sarah Seuterman, de singer-songwriter, wie hier al, die had er al een beetje over verteld. Onder de paraplu van dat hele eenzaamheidsverhaal en vriendschappen. Daar vertelt zij maar een. Wat doe je in precies? Nou, Luidkeels samen is lust, romantiek, seks en verlangen. Dat klinkt als een roman. Ja, zeker. En Sarah Seuterman en ik ben beeldkunstenaar CPBRB. En Sarah is natuurlijk een fantastisch zangeres. Ja. En we gaan komend jaar naar buurthuizen en verzorgingshuizen. Bij ouderen van verschillende culturen gaan we op zoek naar de pikante liedjes uit de oude doos. En dat wordt heel spannend. Ja. En we maken een cd daarvan met de originele zangers erbij, van de originele liedjes. En we maken 3 sing-along concerten. Okay.
Dus ook weer met de originele zangers, met iedereen die welkom is. En met heel veel mensen die zin hebben om lekker samen te zingen. En vooral die heerlijke, spannende liedjes. Dus, mooi. Gaan jullie op tour of zo? Is er een soort een speellijst, een agenda? Nou, tot zijn tijd wel. Maar we moeten natuurlijk eerst het programma samenstellen. Jullie zitten nog in een ontwikkelfase. Ja, wij zijn nog niet zover als Simon dat we al de wereld in kunnen trekken. Maar dat komt vast. En dan in principe van jong tot oud. Ja. mooie liedjes. Uit de oude doos. Uit de oude doos. Daar gaat het om. Ja, is er een enorme zoektocht? Kun je alles vinden wat je wilt? Is internet tegenwoordig iets waar je veel gebruik van maakt? Nee, dat gaan we niet doen. Het gaat ons echt om het persoonlijke contact. Want ook wij willen mensen, zeker de oudere mensen, in contact brengen met de jongere muzikanten. En het bijzondere van de oudere mensen is, ze hebben zo'n... Heel veel mensen zijn vroeger getraind in het geheugen. Hè? Wij leven in een cultuur waarin alles heel snel is. Maar als je met oudere mensen praat, die weten nog heel veel liedjes van vroeger. En dan niet één compleet, nee, ook een tweede en een derde en de vierde en de vijfde en de zesde. Dus we hopen dat daar nog heel veel prachtige liederen te verzamelen zijn. Als jullie zover zijn, dan komen jullie hier maar. Ja, en dan gaan we hier ook weer een stadsschot doen. Kijk eens bij Simon Fuik. Leren met allemaal mooie liedjes. Ja, nee, dat vind ik mooi. Dat vind ik mooi. Elke week een nieuwe song. Kijk. Simon Fuik, Joert de eerste dij. En nou was het al Zeist, dat zal dus het hele hier nog trok in. Dus hij stikt graag muzikale ondersteuning erbij. Toen hadden wij een oproep in. Toen hadden wij een connectie maken met Van der Migje. En toen kwamen we bij Wattenkoor en Adrie de Boer uit. Zullen we even een nummer doen, misschien al? Ja, maar ik mag heel even uitleggen waarom dat nummer. Mag. Want muziek en... Happy Together, hebben we het over? Ja, dat is het. Dus ik dacht van, je hebt heel veel bekende vriendschapsliedjes, maar wat is nou een liedje dat iedereen kent, maar niet gelijk met de vriendschap associeert? Ik vind Happy Together, je zingt het gelijk mee, het blijft in je hoofd zitten. Je kunt er heel mooi een eigen uitvoering, tekst bij maken. Ja, en toen bleek dat Adrie de Boer dat al in zijn vingers heeft en met het koor kan zingen. Op de dag dat ik begin. Dus dit is gewoon de aftrap. En ik hoop dat dat lukt, maar ik weet dat een groepje Ethiopische mensen zijn al bezig om in februari een versie te maken. Dus ik hoop echt dat dat Happy Together een lied wordt, weet je wel, echt zo'n lied wat ons met z'n allen verder gaat dragen. En op een dag zingen we het met z'n allen en zijn we allemaal vrienden. Begin. Jongens, de gong is voor Jim. Adrie, neem die koor mee. Happy Together! Stel dus nou en ik de hele nacht ik kon dij. En door mij, de klinken dat ik van die hart in toren voort. Zo willen together. Als ik de stil je zoek. En door zes jaar ik ken wij zijn. En tegen zo de vrouw als niet, zo willen together. Ik denk hier niet samen, die wat zal zien. Maar hier een man, als het bij mij weet, dan is de lucht zo blauw. Alleen de zon. Doe en ik en Doe, voetbalsje al het hele weer. Ik heb cadeau, de rinken dat ik van die hart. Die toren voort, zo willen together. Ik ging je niet van die hart zoals ik. Maar hier een lang, als het bij mij bent, dan is de lucht zo blauw. Maar lieve zon. Doe en ik en Doe, voetbalsje al het hele weer. Ik heb cadeau, de vingers van mij zo. En ik vooruit, zo willen together. Pa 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 pa. Doe en ik en Doe, voetbalsje al het hele weer. Ik heb cadeau, de dingen dat ik van je hou. Ik moet voort, zo willen together. Zo willen together. Some little together, some little together, till made together. Ba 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 ba.
Wat een waanzinnig mooi moment. Dank u wel, Olivier. Wat een koor. Wat klonk het mooi, man. Mooi, hè? Jeetje, Mina. Piekenvel. Het is maar goed dat ik de regen nog in mijn ogen heb, want anders had ik hier zitten janken. We zijn nog naar het kleer. Je kan meestal een huwelijk vrezen, je kan meestal een verkering vrezen, zoals wij dat vroeger in. Maar de kist, zoals zei Simon, ik heb meestal van een vriendschap vrezen. En dat moest toen eigenlijk dwaan. Ja, het is heel spontaan ontstaan in de afgelopen dagen. Hè, wat zijn dingen die je tijdens zo'n karavaan kan doen? En toen kwam ik Alwin tegen, dichter uit Burgum. Ja. Nou, we hebben in korte tijd een hartstikke mooie band gekregen. Ik ben vanmorgen om 5:15 heb ik een gedichtje van hem in mijn eentje in Harlingen voorgedragen als officieel begin van de caravan om 5:15 en zo heette het gedicht. Alwin zei van ik ga de hele dag met je mee. Ja. Dirk Teun is ook de hele dag mee, dus die begeleidt me ook op de fiets. Alwin rijdt een beetje met mijn vrouw in de auto, maar dat is een dichter, hè? Een dichter. Je weet hoe dat gaat. Een geweldig mens en die wil heel graag iets doen. Vertel. Dirk Teun. Ja. Luister, wij werken nu al 2 jaar samen in de stadskantine en ik heb jou leren kennen als een heel leergierig en vooral een warm iemand. En ik heb een vraag aan jou. Zou jij wel vrienden met mij willen zijn? Ja, natuurlijk. Wauw, Piekenvel. Ja, voor mij ook. Ik wist niet hoe die zou gaan reageren, dus heel mooi. Your friends, your mates. Ja, we zijn vrienden. Gefeliciteerd, mooi. Wat een prachtig moment. Simon, dankjewel. Geweldig, man. Hartstikke mooi. Echt het dorpsplein weer ten top, hè? Wanneer, je moet nu weer door? Ja, ik ga naar de markt, Ceylon nog even. Ja. En dan om 5 uur zitten we in de Klomp. Dat is achter het Cambuurstadion, netwerkcentrum. Ja. En daar gaan we met z'n allen afsluiten en hopen dat er veel mensen komen. Er staat iemand van de stadskantine van hun 500 pannenkoeken te bakken. Wow. Iedereen kan komen, alles gratis. En we gaan nog een keer een feestje bouwen. Nog een keer, waar? 5 uur. Ja. In de Klomp, Insulinderstraat 27, achter het Cambuurstadion. Waar anders? Hartstikke mooi. En de volgende tour? 7 februari in de dorpen direct onder Leeuwarden. Maar dat ga ik nog helemaal vertellen. Kom je weer langs. Applaus voor hemzelf! Simon, fantastisch. Wat een En wij blikken muzikaal nog even om op Vlien Weekend met de vlog en de muziek trouwens van Boas. En dan komen we straks vanuit de studio weg met onder oren Hielke Bredler en zijn muzikale maat. Straks dus. Maar eerst de vlog. Turn it off once I turn it on. Lord, touching me once I get going. Put a pen in my hand, man, I'm wide as open. The tick-tock of that clock like a time bomb. And half-past 10 and half-past tipsy. A 11:45 and I'm doing that kitty. The countdown starts with the first pair hits me. 5, 4, 3, 2, 1, 2 minutes. After 5 Millers, I was feeling loose, singing karaoke to the TL2. When a pretty little thing shot me a wink and said, "Hey cowboy, could you buy us a drink?" Well, hey baby doll, I will if you want, but I can't turn it off once I turn it on. No stopping me once I get going. Put a can in my hand when I'm wide as open. The tick-tock of that clock like a time bomb. Shot.
Willem, let it go one more time. There's no stopping me once I get going. Put a can in my hand, man, I'm wide ass open. The tick-tock of that clock like a time bomb. At 10:30, I'm 10:30. A 12:15, and I'm doing that plenty. The countdown starts when the first player hits me. If 5, 4, 3, 2, 1, too many. Well, 5, 4, 3, 2, 1, too many. Ja, vrienden week hier weer de Boas en zijn hele band te gasten. Wie te gek trouwens, daar kom ik nog even om, Harkje. En als je er beeld bij via internet of televisie, dan weer de vlog van Regine Beeldsma te zien. En als die meeste zouden wel leuk, een beetje achter de schermen beelden, zoals dan met de meest mooie live-opnames, dan mag je even naar www.youtube.com/Noorderwind gaan. Ik ga naar een kerel die trijkoppen, ze worden steeds groter volgens mij. Hilke Breedler en aan de andere kant zit Dirk Slager. Hilke, ik begin met jou, hoe is het? Ja, hartstikke goed. Mooi man. Nou, daarin dat je uitnodigen huis dat je hem een bijzonder concert zullen, hè? Ja, wij zullen morgen in het theatertjerk in Nes voor een uitverkochte sale spelen. Maar ja, het is uitverkocht, hè? Ja, het is uitverkocht, een maand al. Dus, ja. Vertel het verhaal even, want du bent de zoon van Gerrit Breedler. Ja, nou ja, ik had altijd wel via huis uit natuurlijk wel wat interesse van muziek gewoon. En nou ja, daarna ben ik zelf wat begonnen te spelen. En toen kreeg mijn zus aan een goedse verkering met Dirk. Ja. En toen dacht ik, er komt een gitarist bij. Ja, dan leven er vooral een familiebusiness zo'n beetje. Ja, precies. Nou ja, en zij de band op Breedler, wat ons team met de pianist die zei erbij. Ja. Dus ja. Leuk man. Is het een beetje leuk qua familie? Ja, ik kan het nog net al zeggen. Nee, live op beeld. Dus, ja, we hebben de beelden nog. Ja. Nou, leuk toch? Heel leuk, heel leuk. En hoe lang spelst u al de gitaar? Ja, al hier. Ja. Nee, het zie je hier of zo? Oké. Akoestisch begonnen of wordt mij elektrisch? Akoestisch begaan en toen rond mijn 18e ben ik elektrisch begaan. Oh, leuk man. Ja. Hey, en Montiano, wat voor programma moet dat worden? Werden er al weer klassiekers van Heid of hij hem zelf nog wat inbrengt? Nou, we hadden zeker zelf wat inbrengen. We hadden morgen nog 3 gastartiesten erbij. We hadden de vaste gitarist van Heid, Peter Krakau. We zien 2 zwanen erbij. Oh, leuk. Ja, William en Quirijn. En die familiedij, man. Ja, het werd echt een leuk familiebandje. Dus die spelen mij en we spelen wat van Heid's repertoire en we spelen wat van Pink Floyd en van alles nog wat. Maar je net te volle voor, Jan. Nee, dat ben ik maar niet. Het is een uitverkocht trouwens, dus in dat opzicht helaas net. Maar ik vind het te gek dat je hem er binnen. Als er toen in eigen repertoire hebt, zitten er eigen nummers bij of is het nog vooral covers? Ja, het is ook nog vooral covers. Ik mag nog eens een tijd vinden om zelf nummers schrijven te geven. Ja, dat is een vak, hè? Ja, precies. Dat is een ding erbij. Ja. Maar nou ja, we zullen het zien. Goed jongens, even nummers spelen? Ja, we spelen jij niet. Welke doe je als eerste? Tango Till Dear Shore. Ik ben er altijd voor. Heel mooi nummer. Live Noorderwind. Will you play the tarantella? All the hounds will start a roar. The boys all go to hell and then the Cubans hit the floor. They ride along the pipeline, they tango till they're sore. They take apart their nightmares, they leave them by the door. Let me fall out of the window with confetti in my hair. Daylight jacks are better on a blanket by the stairs. I tell you all my secrets, but I lie about my past. So send me off to bed forevermore. Well, make sure to play my theme song out, cause this is what I'll have to do. Just send me to New Orleans by paint shadows on the pew. Turn that spit on the cake and keep the drummers to let me down. Put my clarinet beneath your bed till I get back in town. Let me fall out of the window with confetti in my hair. Daylight jacks are better on the blanket by the stairs. I tell you all my secrets, but I lie about my past. So send me off to bed forevermore.
sure she's all in calico with the color of a doll. Used to wave that flag on Cadillac Day like a skillet on the wall. Cut me a snitch, hold your breath on till the sun goes down. Write my name on the hood, send me off to another town. Let me fall out of the window with confetti in my hair. Eli Jacks are better on a blanket by the stairs. I'll tell you all my secrets, but I lie about my past. So send me off to bed forevermore. Send me off to bed forevermore. Fantastisch, hoe de generaties opscoren. En een jong talent hier in de studio, ben ik hartstikke blij. Maar straks doe je nog een nummer Dirk en Hilke, maar het wordt echt een family day. Dus hij moet oefenen met z'n allen of net? Ja, zeker. En morgen zijn we de hele middag nog even met de hele band aan de gang. Dus, zenuwen of net? Nog net, maar wel gezonde spanning. Maar ik denk dat het morgen komt. Hartstikke mooi. Maar spelen je hem altijd met je bij of is dit echt gelegen iets, zeg maar? Nou ja, dit is de tweede keer dat we een optreden doen. Ja. Dus zo vaak hebben we het dan niet in. Mooi maar even oefenen. Klonk fantastisch trouwens. Mooi nummer. Straks na de break doen we nog een nummer met deze beide heren. Uitverkochte zaal. Ik mag nog even met sprookwoord praten nu. Ja, hartstikke zo. Morten en Harry. We zijn weer bijgekomen. Ja, mijn jong. Ja, echt. Ja. Druk dus. Zweten dus. Ja, we hebben het hartstikke druk. Ja. Nieuwe nummers morgen. Komt een nieuw album. 2020. Nieuwe cd. Dus heel druk. En een beetje theatraal ook. Er zit rap in. Er zit gewoon mooie liedjes in. Maar jullie pakken ook echt een tafeltje met allemaal dingen. Dus echt een beetje het Groninger gevoel uitstralen. Is dat een beetje de bedoeling? Nee. Oh, nou dan ben we klaar. Nee, maar ja, dat is een beetje het ding, hè? Dat je ook kan voelen waar je heen wil. En ook met zo'n poffer erbij, dat mensen ook denken van, ja, waar gaat het een beetje over? Ja. Kijk, vooral in Friesland is het natuurlijk wel belangrijk, omdat de Gronings en de Fries, heel veel mensen snappen het wel. Ja. Maar als je het ook nog even uitbrengt met een bloem en een suiker, dan mensen ook denken van, ja, dat is een beetje het idee. Ja, maar, dus wij willen ook tussen de mensen, dat vinden we leuk. Ja. Dat blijft leuk. Leuk. Waar treden hem vaak op? Ben dat kroegen, zalen? Of? Kroegen, festivaletjes, dat gaat allemaal deur. Ook wel net op Dickensday stonden, ook allemaal verkleed. En stonden we gewoon draadloos tussen de mensen. En dan ben we de hele middag met het speelden, jong. Hartstikke tof. Hier in Friesland gaat het altijd wat op een del. Dan hebben we een hele generatie nieuwe muzikanten die dat Fries broeken, het Fries gebruiken. Hoe zit dat in Groningenland? Je broek het Grenzers. Is dat bij jullie hetzelfde? Dat je ineens weer nu en dan dat iedereen het weer zingt en dan neemt het weer wat af? Nou, bij ons in Groningen zijn er ongeveer 150 bandjes die bezig met Gronings. Okay. Dus en er komt steeds meer. Dus als we in Overijssel zijn, zingen ze in Gronings is nog steeds het mooiste qua muziek wat er wordt gemaakt. Yeah. Nou, dat zegt iemand uit Overijssel. Zeggen we natuurlijk niet. Nou, dat is wel positief. Maar de Fries en de Drents is ook hartstikke tof. Ja. Maar het zijn vaak wat golfbewegingen van het gebruik in de muziek. Hè? Ik vind dat je nu heel veel ziet, heel veel Grunnige bands. Heel veel bands die ook Engels zingen ineens in het Grunnigs. Ja. En die gewoon meer. Dus het is echt een opkomst. Wie we ook wat ook door die aardbeving denk ik dat we allemaal een beetje het Grunnigs omarmen, zeg maar. Dat komt dan wel een beetje. Het samengevoel. Hebben we planning, album? Wanneer komt dit? Ergens in dit jaar. Oh, ja. Kom je nou weer? Natuurlijk. Mooi, deal. Ja, graag. Wat is deal op Sint-Renzers? Ja. Dames en heren, Sprookwater! En wij gaan uit Nice. Sneuntje met die bij Omroep Friesland. Ja, goedemiddag Diana. Sneur in Friesland. Hey, goedemiddag Diana. Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Het recept van Sietske. Dit is echt de XXXL variant van de courgette. Grabbel je uit de ton. Ik heb een ananasvarie en net een echt niet. Het is een koelelement. Oké, dat is leuk. De mooiste verhalen. We roepen het al voor op het dik, maar ze hebben u vandaag dat ik een bokje aan het show zat. Van hier tot Seizen, Sneun in Friesland. Germ, wat heeft wel eens goed voor de koor? Brandblusser, rookmelders en dat is zelfs BHV. Ja, jongen, want hij heeft geen zin in brand. Neem dan contact op met Safety Company Friesland. Safety Company Friesland. Op een jouwer. De wereld ontdekken in één dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel, kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen.
En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. De vakantiebeurs. 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. 24 uur in Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Marnik Sampers met het NOS-journaal. Regeringspartijen D66 en ChristenUnie willen dat er opnieuw wordt gekeken naar de Nederlandse missie in de straat van Hormuz. Later deze maand gaat het marinefregat de Ruiter die kant op. Vannacht werd bij de luchthaven van Bagdad de Iraanse topgeneraal Soleimani gedood bij een Amerikaanse raketaanval. De partijen zijn bang dat dat zal leiden tot meer geweld in de regio. Ook minister Blok van Buitenlandse Zaken is bezorgd over de situatie in het Midden-Oosten. Hij roept op tot kalmte. Een Friese melkveehouder en oud-bestuurslid van de boerenorganisatie Farmers Defence Force heeft met kerst een dreigbrief gekregen op haar thuisadres. Daarin wordt van alle boeren geëist dat ze stoppen met hun protestacties, omdat elke boerderij in Nederland een potentieel doelwit wordt voor sabotage en zelfs brandstichting, staat in de brief. Die is alleen ondertekend met initialen. Die zouden staan voor 4 activistische klimaat- en dierenrechtenorganisaties, maar die ontkennen betrokken te zijn. De 2 jongens van 12 en 13 die zijn aangehouden voor de fatale brand in een flat in Arnhem zijn weer vrij, maar ze blijven wel verdachten. De jongen van 12 gaat niet terug naar zijn huis in de flat, onder meer vanwege de angst voor wraakacties. Zijn vader is bedreigd via sociale media. De jongens worden ervan verdacht dat ze vuurwerk hebben gelegd op een oude bank in de hal van de flat, die daarna in brand vloog. Bij de brand kwamen een vader en zoon om het leven. De Australische marine heeft honderden inwoners en toeristen uit de kustplaats Malakuta geëvacueerd. Zo'n 4000 mensen vluchtten maandagavond naar het strand toen bosbranden het dorp deels in de as legden en vluchtwegen blokkeerden. Het dorp is nog altijd niet over land bereikbaar en door de rook is het ook moeilijk om mensen met helikopters te evacueren. Daarom werd de marine ingeschakeld, die de evacuees met landingsvoertuigen van het strand haalde en naar 2 schepen bracht. Het weer bewolkt en af en toe regen bij een matige tot krachtige zuidwestenwind. Met ongeveer 9 graden is het zacht. In het weekend vrij droog, soms wat zon en een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Asis, het laatste uur van Noorderwind Live. En dan hebben we Stelenvanger, alweer een Greense bandje te gast. Geweldig mooie muziek, maar we doen nog meer. Hielke Breedler en zijn zwager, dus mag ik eigenlijk zeggen. Juist, helaas is ik nog optreden. En we gaan nog even terug nog met La Familia. We hebben nog een heel soort mensen van Niger hier in de studio. Dus de druk gezellig. Bloed er lekker bij. Graag gedaan, Alex. Kijk, met Bolderman. Een 4- of 5-daagse stedentrip naar Londen vanaf €159. Bolderman voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Oh, Sani direct. Badkamer, het toilet, regendouche of een closet. Ja, het kan allemaal bij Sani direct. Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. 24 uur in Dijs, non-stop Frieske muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. De grootste Frieske hits, maar ook de mooiste harkzakjes. Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Nu bij Sani Direct 40% korting op badkamers, plus een gratis wielerrooi en bochttoilet. Jumbo start het jaar goed met extra voordeel. Met bijvoorbeeld heel veel verse kookgroenten, nu 1 + 1 gratis. Ook heel voordelig, Robijn Klein en Krachtig of capsules, 1 + 1 gratis. En kipfilet of kipdijfiletblokjes, 2 voor maar €5. Een goede start. Start bij Jumbo. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live.
En welkom bij het laatste oerleweb van Noorderwind Live. Zit groot vol met fantastische muzikanten, kan ik je hem vertellen. Dus wat dat allemaal lang lekker hing in radio, televisie of internet. Op welke mogelijke manier je kunt het al je volgen. We beginnen naar een band, die komt ook uit Groningenland, Sterrenvanger. Sterrenvanger het is. Ja, waar staat dat voor? Het staat voor sterrenvanger. Ah. Maar het is niet een echt bestaand Gronings woord. Zelf bedacht? Nou, ik dacht dat het wel bestond, maar we hebben even gegoogeld. En, helemaal niks? Helemaal niks. Nou, ik vind het wel mooi. Het is wel, blijft wel hangen inderdaad. Stel even de band voor. Op de bas Peter van der Struik. Matthijs Vocht op de drums. Ja. Dan hebben we daar Marco Veldman op de bekschroeven, zeggen we dan in het Gronings. Moelharp, zeggen wij ook wel, ja. En, Moelharp, ja. En Dennis hier. Dennis die speelt gitaar. En jij bent Dion. Ik ben Dion. En hoe lang bestaan jullie al? Hoe zijn jullie begonnen? We zijn begonnen als duo. Oké. Samen, ik ben Dennis. En toen dacht je, laten we er eens een hele band van maken? Ja, we hebben gelukkig wel wij speelden daarvoor ook in een andere band. Ja. Wij speelden normaal gesproken, wij altijd grunge, stevige rock. In pluggen en rammen dus. Precies, ja. En daar bestond bijna de hele band al uit. Ja, okay. Dus ja. Het is nou wat meer folky, wat indie. Het is zeker anders, ja. Ze maakt mooie muziek, en zie ik absoluut in uitdoen. Dan maakt er een soort mini-concert van. Waar beginnen jullie mee? Het eerste nummer heet Al Groot. Al besteedt het net, hij is wel mooi. Sterrenvanger, live in Noorderwind. Som door het hoogste gras, de som door het allerdichtste bos. En ik hold die met mijn beide armen vast. Die lijven schaad, ik laat die nooit meer los. En als ik nou vast is, dat gauw idee. Som ging we naar de zonne, daar gaat slopen in de zee. Til die nog boom op mijn rug, doet dat elke trein. Boeten schien de maan al half, en de sterren van opa B. Herst mijn ogen, herst die moeke slag. Herst mijn oor en duikies in die bang. Du herst zoveel dat ik ooit in die moeke zag. Onbevangen voor de kat niet bang. En als ik nou een ding had vasthold is, dat gauw wie weet. Som ging we naar de zonne, hij gaat slopen in de zee. Til die nog boom op mijn rug en doet test elke trein. Boeten schien de maan al half en de sterren van
Eerstvolgende nummer, denk ik wel. Ja. Eerstvolgende nummer gaat over lekker zondagmorgen lekker wakker worden met een kopje koffie. Lekker. Lekker douwe echtbedsmoment. Reclame, hè? S'morgens als ik wakker word, loopt mij de regen over het rond. Dan draai ik me even om Noordie. Deze dag ben wie weer zon. In het schemer van de maan. Dus die ogen om me open. En zal er nou elke dag zo gaan. Deze dag is nergens kopen. Vandoor komt. Gisteren was mooi. Vandoor komt. En die schudt me de dwarrels in de plooi. Ja, die schudt me de dwarrels in de plooi. Water in de ketel. Oploaden gaat vuur het vernuis. Waar op de strand ik pak het zee vast. En door die wat weer zo'n toes. Vandoor gekomen. Gisteren was mooi. Vandoor gekomen. En die schudt me de dwarrels in de plooi. Ja, die schudt me de dwarrels in de plooi. En wat vandoor brengt zal, maar ik zoet doe best het aan. Dankjewel. Even stemmen. Het is vandaag een hele mooie dag, want we zijn nog niet zo heel vaak in Friesland dat we spelen. We spelen heel vaak in Groningen en in Drenthe. En de laatste keer dat we hier waren we nog met z'n tweeën. Dan was Dennis erbij en ik. En dan speelden we bij Gurbe. En we zijn blij dat we hier weer mogen zijn. Dus wie weet tot de volgende keer ook nog weer. Maar het volgende nummer heet Mooie Dag.
Want het gaat eigenlijk over een mooie zomerse dag. Dus hij rockt wat meer. Dus veel plezier. In de stad hier uit de wind, door de zon valt het warm. Kiks me aan voor hooien zin. Ik hoor die stevig in mijn arm. Het is een prachtig mooie dag. De kleuren in die ogen, die naar stekelijke lacht, mag elke dag wel zo. Ik stommel als ik die wat zeg, en kleur als ik naar die kiek. Ik wou geluk en nooit meer ver. Oh, ja, dan weet ik ook geliefd. Het is een prachtig mooie dag. Nu de kleuren in die ogen, die naar stekelijke lacht, mag elke dag wel doen. Ben helemaal van slag, is de mooiste dag ik zag. Morgen weer zo'n dag, omdat het altijd wil maar. En ja, soms zit het mee, soms zit het tegen. En in het geval dat het mee zit of tegen zit, soms heb je wel eens dat je beer op je pad tegenkomt. En ons motto is, schuif die beren aan de kant en ga gewoon lekker door met waar je mee bezig bent. Dus een heel positief nummer. En dat heet alle beren aan de kant! Alle beren aan de kant en rop mijn kop hier uit het zand. Waardoor heb ik alles in de hand. Een morgen is een lege krant. Het valt als de allereerste keer. Het is een dag die komt nooit weer. En natuurlijk ga ik hiervan profiteren. Ben in de juiste atmosfeer. Al valt het dak hier in mijn koor. Ik ben nog lang niet vloer. Nog lang niet vloer. Nog lang niet vloer. Nog lang niet vloer. Omdat ik altijd in beweging bleef. Gusten was zo stram en stief. Waardoor gepast u beter op het lief. En zonder dat ik overdrief. En om het even wat ander vind. In gezoes heb ik geen zin, nee. Lekker op stap met mijn vriendin. Omdat van ogen alles ging. Al valt het
dat ik hier in mijn koor. Ik ben al lang niet door. Nog lang niet door, nog lang niet door. Nog lang niet door, nog lang niet door. Nog lang niet door, weer lang niet door. Nog lang niet door. Wat in al dat straai nek geen zin. Waar ben ik de oude dag zo ben? En omdat ik nou gelukkig ben. En deze dag al lint van het overleven kan. Nou, je mag allemaal meeklappen. Nog lang niet kloor. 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 Dankjewel. Wat een heerlijke band, dames en heren. Even een tekst die zeg ik begin op een site. Ik schroef alle beren aan de kant, rob mijn kop uit het zand. Vandaag heb ik alles in de hand, morgen is een lege kraan. Wie heeft dat geschreven? Ja, ik. Ja? Het klinkt bijna een gedicht. Ja, dat is het ook, hè? Oh, dat is het. Ja, dat was ook de bedoeling. Ja. Zijn jullie er veel mee bezig met die Groningse taal? Schrijven, liedjes, gedichten dus? Ja, dat sowieso. En ja, het gaat ook heel snel met ons. We spelen op heel veel plekken. Ja. We worden overal voor gevraagd. En, te gek, man. Ja, dat hadden we niet verwacht. Nee. Dus wij vinden het ook heel leuk om te doen natuurlijk. Maar daar houdt ook in dat er gewoon nieuwe nummers moeten komen. Dus schrijven. Ja, schrijven. Wordt een mooi jaar dus, 2020. Oh, zekers. Ja. Steenvanger. Dank jullie wel. Ik zei een leuke band. Ik snap het wel dat ze jullie uitnodigen. Tot de volgende keer. Ja, kom goed. Deal. Hartstikke mooi. Ja, mooi. Dat gaan we bon. Deze heer moet ik vaker hier te gast hebben, want jong talent, jou, wat ik al zei, graag een plak Dirk Slager en Hilke Breedler. Ik ben er weer een omheen zien. Hey, waar kwam maar het idee om daar een soort familiefeestje van te maken, morgen? Nou ja, er is net echt iemand die mij het idee kwam, maar het is gewoon wat geleidelijk in. Ik ben wat eens met Dirk spelen in en... Het wie net heid die wat sentimenteel waard? Nee. En... Ik mag eens een keer met de familie spelen hebben. Nee. Het is alweer het hartstikke groot enthousiasme. Dus, ja, leuk man. En volle bak. Uitverkocht voor het. Uitverkocht, 200 man. Jeetje. Leuk. Ja, en mooie locatie ook. Zeer. Ja. Zeer. Goed. Nou goed, ik heb hier reclame meer van mij, want welke game doen trouwens? Sorry? Welke game doen dan? Welk noemen nog? Only Our Rivers. Dat is het eerste noemer wat hij ooit zong had van zijn hele zangcarrière. Oh, serieus? Ja, dus... Het cirkeltje is erom. God, waarop. Ik ben de 50 voorbij. Ik merk dat ze het praten waren. Hilke Dirk, live naar de Wien! Ja! When apples still grow in November, when blossoms still bloom on each tree, when leaves are still green in December, it is then that our land will be free. I'll wander hills and valleys, and still through my sorrow I'll see a land that has never known freedom, will only rivers run free. I'll drink to the death of her manhood, those men who'd rather have died than to live in the cold change of bondage
than to bring back their rights were denied. Oh, where are you now that we need you? What burns where the flame used to be? Are you gone like the snows of last winter? Will only your rivers run free? How sweet is life, but we're crying. How mellow the wine, but we're dry. How fragrant the rose, but it's dying. How gentle the breeze, but it sighs. What good is in youth when it's aging? What joy is an eye that can't see? When there is sorrow and sunshine and flowers, will only rivers run free? Dirk Slager en Hielke Breedler. Mooi, best een onderdeel dus van een bijzonder familiair concert, zo neem ik het maar even. Theatertjerk in Nes. Show vooral even naar het programma voor de komende weekend, want morgen is het al helemaal vol. Man, tot de volgende keer wat mij betreft. Ja, zeker. Succes, man. Ja, dank wel. Ik had er wel wat zin in. En net verkeerd met meisje, maar dan best in een carrière kwijt, hè? Dat waar. Goed zo. Kan je er iets mee gereden? Jongens, dankjewel. Applaus. En wij beginnen op naar het Nijs. De wereld ontdekken in één dag? Dat kan op de feestelijke 50ste editie van de vakantiebeurs. Scoor de beste deals, laat je verrassen door nieuwe bestemmingen en inspirerende locals. Koop je tickets online en beleef de ultieme vakantievoorpret. Waar ga jij heen? Snijn in Bureau de Vries. Daar word ik fleurig van. Dan klinkt het ding weer aan. Muziek maakt je met ouderen en zieken. Dus eigenlijk gebruik ik ook muziek als middel om gesprek te voeren, bijvoorbeeld contact te maken. Sander Metz had er zijn werk van maken. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ja, zodra de muziek klinkt, gebeurt er iets magisch, vind ik. De vakantiebeurs. 16 tot en met 19 januari in de Jaarbeurs Utrecht. Waar ga jij heen? Nu bij Aldi extra volumevoordeel op heel veel artikelen. Dat is meer voor minder. Zoals 3 liter olijfolie voor 9,99. Of 1 ster Beter Leven verse worst. 2 keer 500 gram voor maar 4,50. En ruim 6 kilo kruimige aardappelen met 50% korting voor 2,49. Kom snel naar Aldi voor nog veel meer volumevoordeel. En op is op. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Is nog een lied jaloeren te gaan. Onder oren met een optreden van Jildau Bakker. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Simone Scheffer. Goedemiddag. Actiegroepen Agractie en Belangen Agrarisch Friesland hebben een anonieme brief gekregen. Dat naar hadden is een bedreigingen en een ultimatum instaan. In de brief valt te lezen dat de boeren net inbinnen dat elke boerderij in 2020 een doel is voor sabotage en zelfs brandstichting. De brief is ondertekend met 4 afkortings, MTV, ER, EM en DBF. Jetty van der Werf van Agrarisch Belang Friesland had onjefte te dienen. Farmers Defence Force zei geen onjefte te doen.
Een fietser is van de middag zwieven woenrekken bij een botsing met een auto op de Liesterstritte in de Westerijn. De helpdiensten kwamen manmachtig te plak. De traumahelikopter landde in het dorp. Wat de verwoenings van het slachtoffer binnen kon de politie net sissen. De politie zal onderzoek doen naar hoe de automobilist en de fietser met elkaar in botsing kwamen binnen. De fietser is met de ambulance oerbracht naar het UMCG. De kans is groot dat Isaac Calon na dit seizoen voortgiet bij SC Cambuur. De onvaller had een contract dat door een jelly raar rint. Cambuur had de boetenspeler 2 aanbiedingen om zijn aanrijdende contract te verlengen, maar daar is Calon met zijn zaakwaarnemer net op ingegaan. Zo'n oktober is Cambuur dwaande om het contract te verlengen en naar eigen season is de club daarin 4 gaan. Als Calon geen nieuw contract tekent, betekent het dat er het aankomende simmer vergees naar een andere club oerstappen kan. De populatie reeën op het Amelaan is de aanroende jaren zo bot groeit dat er heel iets meer beesten onrieden worden. De wildbeheereenheid Ameland en de gemeente loeken daarom onder bellen bij de faunabeheereenheid Friesland en de provincie. De wichtigste oorzaak van de explosieve groei van het tal reeën leidt nevens de wildbeheereenheid in het tal beesten dat ze jaarlijks zo zitten maaien. Dat wieren er altijd zo'n 55, maar treien Ilien waar dat tal maar de helft te verminderen. De binnen staan 300 reeën op het Amelaan, dat zo'n er eens maar 150 wezen matten. Nevens de faunabeheereenheid Friesland zal er goed jongen worden naar de situatie op het Amelaan. Het is net onlogisch om het aantal dat sketten worden mooi weer wat in hichte bij te stellen. Maar er kan ik jongen worden naar alternatieven. Het wordt heel iets droger in de Rin van de Middag. Het is dan 8 of 9 graden. Dus die matig rond vrij krachtige wind uit het westen en zuidwesten. In het waardgebied is hij uit een trog krachtig. Jong mogelijk nog een buiken. Verder wordt het droog en dan 4 of 5 graden. Mooi bewolking, maar de zinnen komt er ik bij. En er is ook nog kans op een buiken. Het wordt dan 8 graden bij een matig rond krachtige wind uit het westen en noordwesten. In het waardgebied wie zitten en kreft zon. Nachts klettert het op. Het is dan droog en dan 4 of 5 graden. Snijn droog waar en dan 8 graden. Germ, wat heeft wel eens goed voor de koor? Brandblussers, rookmelders en dat is zelfs BHV. Ja, jongen, want hij heeft geen zin in brand. Neem dan contact op met Safety Company Friesland. Safety Company Friesland. Op een jouwer. Je hoort een motorambulance van Miva. Wil je zien hoe dokter Christian hiermee het leven redt van een moeder en haar baby? SMS motor naar 4004. Dan sturen wij een video. Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel, kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Miva ondersteunt met vervoer en communicatie in ontwikkelingslanden. Zien hoe dokter Christian levens redt dankzij een motorambulance? SMS motor naar 4004. Extra energie bij vermoeidheid of je weerstand ondersteunen? Kruidvat helpt je. Nieuw Lucovitaal Multiplus Compleet man of vrouw met vitamine C. Nu alles van Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. En wij zijn belangen bij het laatste jaloerel van Noorderwin Live. We zijn nog even met de soundcheck bezig. La Familia, zie je aan zijn optreden. Volkert Wesseling is nog altijd in de bar omplakt. En achter de bar zien culturele jongerenclub. Zo neem ik het maar even. Straks heb ik Jildau hier nog singer-songwriter. Zullen nog een aantal versjes spelen. En de cameramensen zitten lekker onder koffie. En die dachten, we hebben toch direct nog een gebakje bij. Ben je me klaar voor, jongens? Zo net? Ja. Ik ben nog even bij de acteurs van Niergeer. Hey, je heeft ooit droomd over een acteurs op leven, zijn carrière? Nou, eigenlijk net, maar dat ik dan wat die op het trouwerij of zo'n versje playback of zo, dan zei iedereen van doe maar op toneel. Ja. Nou, en toen Volkert wennen bij ons in het dorp en zat we binnen ik bij toneel kwam. Ja. Spannend, ja, die première komt er nou wel aan, hè? Ja, ja. Ja, maar heeft zich helemaal verkleed? Heeft voor kleren hoor? Of mij zijn eigen kleren aan? Nou, ja, een beetje, maar hij kon zijn dat bijvoorbeeld een pyjama onmast doen of zo. Ja, precies. Nou, daar heeft altijd een regisseur voor natuurlijk, hè? Hier is toen droomt om bestaan als acteur? Ja, het lijkt me wel altijd leuk, ja.
En dan naar Hollywood straks? Nou, dat gaat wel heel veel. Ja, ik wil er wel in een klein beetje, heel iets beetje. Is toen droomt ooit acteur te worden? Nou, mijn man die zit wel wat in toneel. Mijn pa had vroeger ik wil dienen. En toen ik een paar vriendinnen van mij die ik zei... Hey, Nijge, misschien is het leuk voor je. Zeiden ze, ja, dat is wel leuk. En toen uiteindelijk wie ik degene die er net op gang. En toen kwam ik er in... Maar droom ze wel eens van carrière in Hollywood? Nee. Nee? Nee, ik vind het leuk als hobby. Oké. Goed zo. En doe? Nou, het leek me altijd al leuk om op een plank te staan en zo. En nu is het gewoon werkelijkheid. Ja. Ah, mooi man. Goed zo. Regina, zit je bij u? En Regina, doe je nog een mooi gedicht. Ik hoor de microfoon vast. Ja? Oké, goed. Nou, dit is even hoe dit programma joert. Het nieuwe jaar 2020. Wat zal het worden? Waar gaan wij heen? Bloed het juster of skint aan zijn toch weer de zinnen. We willen het alle jaar zo goed, ha goeie nooit, maar de uitdaging bloed. We moeten het zelfs dwaan, of leven te jaren. Zij jouwt Adrie de Boer een voorbeeld voor uw heiteloon. Hij maakt het muziek, maar heel muzikaal Friesland. En joert hier zelfs de vrolie van het waardkoor bij de haan. Adrie, ik bied mij voor 2020 bij Dion. De Lore, een Frieske band uit een Zweeds witboek, wie een zeer verrassend leurt. Neder-alternatieve elektronische pop Friesland, het talent hoort maar net op. Maar een dikke toeme voor het nummer Alles of Niets kom ik nou op. Mijn ambassadeur van de Vreunskip Simon Fuik op een paard met de bakfiets. Van de Moon, 4 voeren uit Haans, troch Rijn en Wien. Dat had er toch maar mooi weer even dien. Volkert, ja, die kwam ik mij zien been. Hij had ze samen kriegen, het gong zo snel, regisseert hem wel. Wat bin we mooi voort, is een theaterstuk. 11 Zontje en 18 januari wordt het dikke mik. Dus www.najebegin.nl, binnen de kaarten, bestel ze snel. Spraakwater uit Groening bracht de studio in Rep en Roer. We klappen en we dansen. Als het met zit, zal ik straks op zijn Grunings met z'n sjazen. Hielke Breedler, jawel, zoon van Gerrit en Anke. Daar wil ik ze voor danken. Want in de sporen van Heid en Mem ontdekken wij wat had die jongen toch een mooie stem. Sterrenvanger, goed gekleid op zijn Peaky Blinders, maar ook uit Grunning. Ja, het kinjer, we binnen vreunlijk en provinciaal. Het is net dat het mat, maar het mij, ekkel is soms kabaal. La Familia, klassiek treft pop. Hou jou de radio er nog op, want dan moet jou dat even dwaan. En hark je goed, dit is een speciaal familiair lood. En dan ken ik oor op Jildo Bakker. Mij, de stemmen van een nachtegaal, die zongt us aan zijn het weekend in. En ik sis tegen dank namens Team Noorderwien. Yay! We zijn er nog net. Hoor je radio en televisie. Jildo, ik kom aan zijn bereid. We beginnen snij 1 meneer en 2 dames. We beginnen even met meneer Paul. Meneer Paul, hoi. Dat klopt, ja. Welkom. Dankjewel. Haarlem, ja, dat is nog niet echt Fries, hè? Vlakbij, hè? Ja, we komen eraan. Ja. Hoe is het? Ja, wel goed. Stel de dames naast je even voor. Nou, naast mij staat Belinda, mijn dochter. Ja. En daarnaast staat Carla, mijn vrouw. Ja, want het is een familiaire business. We hadden net ook al een soort familieconcert hier met die anderen. Maar jullie ook, hè? Ja, dat klopt. Hoe is het ontstaan? Nou, Carla en ik die zongen al jaren. En wij zijn eigenlijk sinds 2011 zijn we met z'n drietjes gaan werken. En dat is met name de aftrap is geweest bij Hollands Got Talent destijds. Hè? Dus daar hebben we wat hoge ogen mogen gooien. En hoe bij de stap gekomen om er echt het land mee in te gaan? Met Opera Familia destijds? Ja, dat is gebeurd vanwege het feit dat we ons in het licht hadden gezet, zeg maar. En dan kan je er ook sneller de theaters in. Dus dat hebben we toen ook gedaan. Ik geloof 30, 40 keer in de theaters geweest. Wauw, man. Ja, dat is leuk. Klassiek, opera, meets popmuziek. Hè? Het is een vlotte vorm van. Dat klopt helemaal. Een beetje dezelfde stijl als Il Divo en André Rieu. Een beetje die combinatie. Hartstikke leuk. Zijn dit bewerkingen die al bestaan of bewerken jullie de nummers zelf nog helemaal? We bewerken de nummers zelf, maar we hebben ook eigen repertoire. Dat wil zeggen, mijn moeder die maakt de tekst en Paul die componeert. En we zingen het met z'n drieën, dus dat is hartstikke leuk. Dus dat wordt ook wel weer een van de 2 liedjes die we zo meteen gaan zingen. Ja, maar echt veel met veel oefenen, veel schrijven dus? Jazeker, er komt natuurlijk veel oefening aan te pas. Ja. Maar op een gegeven moment gaat het ook wel een beetje vanzelf worden. Dan heb je het wel een beetje gehad daarmee. Maar we zijn elke keer weer opnieuw aan het schrijven. En zo hebben we dit jaar gaan we een EP uitbrengen die helemaal in teken staat van de vrijheid. We zijn natuurlijk 75 jaar bevrijd dit jaar. Ja. En daar komt ook straks het tweede nummer wat we gaan zingen, La Libertà. Maar er komt straks, dat is misschien een primeur. Er komt ook binnenkort een vredeslied uit in het Nederlands. Dus we zijn eigenlijk van alle markten thuis. Gewoon van Nederlandstalig tot opera, zal ik maar zeggen.
Leuk, goed. Ik heb net de soundset gehoord. Fantastisch. Kippenvel, nu al. Zullen we het eerste nummer doen? Het is geen Fries. Nee, maar we verstaan het. Ja, toch wel. Ja. Italiaans, Engels. Hoe heet het eerste nummer? Because We Believe. La Familia, live in Noorderwien. Guarda fuori a Gia, mattina. Questo è un giorno che ricorderà. Alzati in fretta e vai. C'è chi crediente non ti arrendere. Listen to the sun, he knows who you are. This is the time to raise your own star, and don't be afraid of the light. It is always on your side. This is meant to be. Like stars across the sky, che per vincere Tu dovrai vincere. we were born to shine. All of us here because we Once in every life there comes a time we walk out all alone and into the light. The moment won't last, but then we remember it again when we close our eyes. like stars across the sky, che per vincere Tu dovrai vincere. we were born to shine. All of us here because we believe. Non arrenderti, qualcuno è con te. Ja, wat zegt dit lied ons nu? Dat we allemaal in feite sterren zijn die kunnen stralen. En dat wensen we natuurlijk iedereen voor 2020 toe hè, in Friesland. Zet je licht op tafel, doe dingen waar je blij van wordt. Dan wordt iedereen er blij van. We gaan ervoor. Like stars across the sky, we were born to shine. Era vincere, dovrà vincere. E allora vincerà.
Carla van der Veld, Paul van der Veld en Belinda van Meer. Jeetje, wat. Ja, ik zei al kippenvel bij de soundcheck. Maar wauw, hoe lang zing jij al zo? Jeetje, ja, dat is al een hele tijd. Ja. Dat is zeker vanaf, zolang ik mezelf ken, zing ik. Van een heel klein meisje. Ook al klassiek? En klassiek, dat ben ik later natuurlijk gaan doen. Ik wilde een beetje mijn vader imponeren. Die hield van opera. Ik dacht, nou weet je wat, ga ik ook proberen. Dat ga ik doen. Dus dat was een beetje vanaf dat ik 25 was. Bij de opera gewerkt en bij destijds Hoofdstad Operette en dat soort. Ja, maar we houden eigenlijk van alle stijlen. Dus we zijn er uiteindelijk wel voor gaan kiezen van, echt van pop tot klassiek. En dat vinden we leuk om te doen. Dus straks ga je ook luisteren naar een eigen compositie natuurlijk. Ik ben heel benieuwd. Ja, ooit met orkest? Is dat een droom of al een keer gedaan? We hebben al een keer met orkest opgetreden. In de Frisian Proms heb ik natuurlijk zelf ook meegedaan. Dus dat was fantastisch. Dat is ook al massaal, hè? Dat is groot. Ja, geweldig was dat. Ja hoor, dus ontzettend leuk. Ja, helemaal. Jij had nou eigen nummer? Ja, nou, dat kan je ook weer niet verstaan. Dit keer is het half Spaans, half Engels. Je weet niet hoe mijn Spaans is nou. Ja. Maar het is de single. We hebben de single uitgebracht. La Libertad. Dat is wat Carla net al zei. Als opmaat naar 75 jaar bevrijd Nederland. En dat wordt het eerste nummer, is dat. En er komen er nog een aantal aankomen die het komend jaar worden uitgebracht. Je kunt fantastisch zingen. Zullen we nog een nummer doen? Wat ga je doen? Goed idee. La Libertad. Oh, La Libertad. Live in Noorderwien. La libertad, la libertad, la libertad. I'm dancing to heavenly beso la verdad. La libertad, la libertad. Que será donde va. I'm living for freedom, for la libertad. No more reason to be more or less than I am. No tengo que ser otra quien soy. Not smaller, not bigger. No giant, no lamb, ni más grande, ni más chica. ¿Dónde voy? No mind filled with thoughts of failure and guilt. La cabeza llena de culpa y duda. No stories upon which my whole life once was built. Esa vieja historia estoy harta. La libertad, la libertad, la libertad, la libertad. I'm dancing to heavenly beso la verdad, la libertad, la libertad. Que será donde va. I'm living for freedom, for la libertad. I am who I am. And it is what it is. Soy quien soy, todo está como está. I kiss every moment and live life in bliss. Beso el momento que amo la vida. Choose for freedom, por la mía. I choose for laughter, for la alegría. Como fiasco, no me distraigo. I choose for libertad. There's no one to tell me how to live here. I choose for love. De vrijheid, zo is
voor iedereen. Wauw. Carla, Paul en Belinda. Ik ben... I'm impressed. Thank you very much. We zijn helemaal leuk. Komen jullie eens weer? Want dit vond ik echt kippenvel, hoor. Dankjewel. Ja, zeker. Nou, in het voorjaar komen we gewoon weer terug met de bevrijdingsnummers. You got it. Hartstikke mooi. Diepe buiging. Jullie zijn fantastisch. La Familia op internet wel te vinden. Facebook of sites. www.lafamilia-music.nl. En we hebben natuurlijk ook allemaal social media. Instagram en Facebook. Allemaal. En natuurlijk de single is te downloaden. Hè? Spotify, et cetera. Dankjewel. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi. La Familia. Dames en heren. Applaus. Brengt mij bij Jildo Bakker. En dan kreeg ik een tieflin al eens een mail van. Het wordt het meestal bij Noordwien even voor een stoende beurt best. Maar ik vond het een intrigerend verhaal. Maar dat net alleen ik mooie vestjes die het zijn maakt. Jildo, welkom. Leuk dat je er best. Ja, hartstikke leuk dat ik hier even een keer langs mij komen. Hoe lang spelen ze dan? Hoe lang speel je al? Ik denk sinds mijn 8 ongeveer. Toen ben ik begonnen met gitaar spelen. Dus zo lang scroll ik ook ongeveer. Er is een Tjerken op, hè? Ja, klopt. Ja. Dat is net samen, denk ik. Nee, klopt. Nee, ik scroll een prutte muziek met een boodschap, neem ik het zelf. Ben zelf gelovig opgevoed, ik ben ook gelovig en daar hel ik heel prutte inspiratie uit. En dat probeer je muzikaal te verwurgen in die nummers, zeg maar. Ja, zeker. Ja. Is het Fries, Nederlands, Engels? Meerdere. Ja, eigenlijk alle drie. Ja, dat is toch mooi, toch? Ja. Meertalig. Ja. Ik doe een prutte Nederlandse kleinkunst. Maar ik ging het voor Jim Engelstalige country vestjes, jongen. We hebben gist bij. Maar het vestje on my own. De studio is total yours. Dan maak ik maar even een sprongje naar het Engels, meidje. Dames en heren, als ik hem heel mooi jongen. Ze maakt het mooi vestjes. Bijzonder dat ze er is, Joert. Jildo Bakker. En dan zit ik live in Noordwien. To be fair, it's not about you, it's about me. I can't be with someone who's only gonna leave and not even thinking about taking me. 'Cause I can't be home alone, I am letting go of anything and anyone that's leaving me alone. I need those arms to wrap me up tight, and it has to be without the friction, without the fight, without the falling, without the fear of being on my own, because I can't be home alone. You're doing it your way, I don't mind, but now I know my soulmate's never gonna be you. But you're everything maybe, somebody will see me and remember that he's lonely too. 'Cause to be fair, it's not about you, it's about me. I can't be, no, I can't be home alone. I am letting go of anyone and anything that's leaving me alone. I need those arms to wrap me up tight, and it has to be without the friction, without the fight, without the falling, without the fear of being on my own. Because I can't be home alone. Do, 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 do. Do, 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 do. Do, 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 do. I can't be home alone. I am letting go of anything and anyone
wrap me up tight, and it has to be without the friction, without the fight, without the falling, without the fear of being on my own, because I can't be home alone. Dank jullie wel. Ja, het volgende liedje wat ik ga zingen is het liedje Together. En dat is een single die ik dit jaar heb mogen uitbrengen. Ik hoop dat daar binnenkort ook een mooie videoclip bij te zien is. Die gaan we hopelijk in 2020 maken. Dus dit is de akoestische versie van Together. I don't like to bring it up, don't like to talk about a time when everything went wrong, but now I got to know. I don't know where to start. Let's say once upon a time I was everything I'm not. No, it was no use, no place that I could go to. Life was but a dream, and I never thought I'd find you. I never thought you'd come around. Thank you for reaching out your hand. You looked me in the eye and then you helped me out again. Thank you, you put yourself aside. You saved me when you gave me just a little of your time. Thank you. Don't like to say a lot. I'm scared of what they think of me if they knew where I was. But sometimes I had to bring it up. I have to tell the world that I got saved by your love. 'Cause when I drowned, that's when you came around. Thank you for reaching out your hand. You looked me in the eye and then you helped me out again. Oh, thank you, you put yourself aside. You saved me when you gave me just a little of your time. Thank you for reaching out your hand. You looked me in the eye and then you helped me out again. Thank you, you put yourself aside. You saved me when you gave me just a little of your time. Throwing stones sometimes. Everybody's bruised inside, but together we'll be fine. Love is always on our side. Life is throwing stones sometimes. Everybody's bruised inside, but together we'll be fine. Love is always on our side. Love is always on our side. Wauw. Jildo, kom vooral eens weer om. Dan doe ik eens even een langer verhaal met jou, want daar is een keer een verhaal vertellen. Eerst even op mensen meer weten willen van jou, waar moet ze dan wezen? Facebook, Instagram en ik ga ook een website, jildobakker.nl. Ja, .nl. Tot de volgende keer? Ja, zeker. Ja, leuk. Ja, echt heel mooi. Mooi vest. Dankjewel. Jildobakker.nl. Ik ga nog even snel naar Volkert en de band. Dankjewel alvast voor je komst. Succes bij de vaststelling in Niger. Première komt er gewoon, Volkert? Ja, even rap. Heel rap. Ja. Die komt ik rap. Half januari is de première. En 17 en 18 januari ben de voorstellingen. En dan komen de volwassenen er nog achterom in februari. Het is echt wel de moeite waard. Het is hartstikke leuk. Feestje bij de jongen, of alle jongen eigenlijk. En mensen die kennen ook een paspartout keepie. Dus dat is ook leuk. Dan kennen bij de voorstellingen daar. En dat kan al via de website www.nijbegin.nl.
Dank u wel. Dit weer Noorderwind Live.